Geschiedenis. Het besef dat strips een gevaar zijn voor de geestelijke volksgezondheid is beslist niet nieuw. Al in de jaren 50 van de vorige eeuw drong in Amerika het besef door dat de strips een negatieve werking hebben op de ontwikkeling van de jeugd. Juist. We zagen hier dus dat het eigenlijk december is dat jullie 25 jaar Fokke Sukke 25 jaar. Vandaag. Echt waar. Nou, vandaag. Dus we gaan zingen, jongens. Lang zullen ze leven, lang zullen ze leven, lang zullen ze leven in de gloria. We hebben ook taart, hier komt taart, gloria. In de gloria. Hyperpiep, hyperpiep. Hyperpiep! Ja, oh. Kijk eens jongens, taart voor iedereen. Precies vandaag, Fokke en Sukke, 25 jaar oud. Taart met Fokke en Sukke erop. Ja, ook nog. Fokke en Sukke taart. Voor iedereen een stukje. Ja, ik weet niet. Maar het is eigenlijk niet waar. Dat geeft niet. Maar, nee, Fokke en Sukke is in 1993 ontstaan. In december. November, december, dat was omdat wij, je zag John Reed en Bastiaan Gelijns en ik, wij studeerden in Amsterdam Nederlands, Bastiaan en ik en John rechten. En we werden gevraagd voor het kerstnummer van Propia Curus, Amsterdamse Studentenweekblad. En dat nummer is toevallig gisteren weer verschenen. Dus het is wel ongeveer die dag. Nou, kijk eens aan. Alleen we stonden er niet in. Propia Curus vond Fokke en Sukke niet zo leuk. Want een van de redacteuren zei van ja, maar vogeltjes kunnen helemaal niet praten. Wauw. Dat vonden wij zelf wel een goede grap. En toen dachten we, daar gaan we voortaan mee door. Ja, die zou zelfs nog in Fokke en Sukke kunnen voorkomen, die opmerking. We kijken even naar de Fokke en Sukke van vandaag. Dat is deze. Fokke en Sukke staan blokkeervries. En hebben we wel meer dan 1000 keer de gele hesjeskneus gestemd. Dat is de Fokke en Sukke van vandaag. Ja, natuurlijk, die vraag krijg je heel vaak. Maar wij zijn er toch ook benieuwd naar. Elke dag de actualiteiten becommentariëren. Hoe hou je dat vol? Ja, nou, dan lijkt het net alsof ik deze grap hebben gemaakt hiervoor. Dat is helemaal niet waar. Het woord blokkeervries was opeens heel erg in het nieuws, omdat het was uitgeroepen tot het woord van het jaar in 2018. En wat wij dus doen, elke dag, als John naar de rechtbank toe rijdt, van Haarlem woont hij, naar Alkmaar, hebben we 3 kwartier de tijd om het nieuws van die dag door te nemen. En blijkbaar was voor vandaag blokkeervries het hoogtepunt in het nieuws. Ja. Dus Urgenda moest, moest wijken. Ja. De val van het kabinet in België. Nee, maar blokkeervries, dat is wel iets wat de mensen heel erg bezighoudt. En wat wij eigenlijk doen, is met z'n drieën praten erover. Is het gewoon in de telefoon in een groepsgesprek? Ja, Bastiaan Gelijnse werkte ooit bij McKinsey. En wij hadden toen iets heel nieuws ontdekt via McKinsey, namelijk teleconferencing. Maar dat schijnt je tegenwoordig allemaal op de iPhone te kunnen doen. Maar dat wisten we toen nog niet, 25 jaar geleden. Dus wij zien elkaar ook bijna nooit. We bellen alleen met elkaar. Dus elke ochtend. En dan is John is dan bij de rechtbank in Alkmaar en die zegt, oh jongens, ik ben mijn pasje vergeten. En dan moet hij weer terug naar Haarlem om zijn pasje te gaan halen, want anders moet hij zich namelijk laten visiteren. Ik durf het niet te zeggen, want dit wordt op Facebook uitgezonden natuurlijk. Ja, ongecensureerd. Maar wat er gebeurt is, ik zei bij deze blokkeervriesgrap vanochtend van wat ik dat zo naar vind, wie bepaalt dan dat het woord van het jaar is? En als je dan gaat kijken naar die woorden van het jaar, dat zijn alleen maar hele negatieve dingen. Het is helemaal niet. Volgens mij is het woord van het jaar is bijvoorbeeld het of zo, of en. Hoe vaak wordt nou blokkeervries gebruikt? Alleen maar in bepaalde kranten, omdat het een of ander lekker rellerig woord is. En dat vond ik naar. Toen zei ik, het zal wel komen doordat er wel weer gestemd mocht worden. En er zaten al die Leeuwarden, blokkeervries, dat moet het worden. Nou, ik weet niet of het allemaal Leeuwarden waren. Ik weet wel dat de blokkeervriezen zelf er wel heel blij mee waren. Oh ja, echt waar? Ja, nee, dat heb ik in een Facebook-feed gezien. Dat is dan toch weer een soort overwinning. Ja, terwijl ze wel vandaag na het bericht kregen dat ze DNA moesten afstaan voor de DNA-bank voor criminaliteit. Dat wouden ze dan ook weer niet. Want het is wel zo dan als een soort geuzennaam. Maar er zit ook gewoon blokkeervriezen nu hier. Weet niet, zijn er blokkeervriezen? Zijn er ook... Oh, kijk, hier. Ik heb toch wel een vraag aan jou. Ja. Want jij bent een echte Fries. Ja, daar wordt ook over gedebatteerd, maar Maar is het dan... Want het geeft wel een soort
een naam aan de Vriezen. Klopt. En ik kan me niet voorstellen dat iedereen dat nou ontzettend leuk vindt. Dat kan ook iets hebben. Nou, we kunnen even een onderzoekje doen. Wie voelt zich een blokkeervries? Wie voelt zich geen blokkeervries? Nou ja, kijk, dat zegt het al. Maar dat komt omdat je een connotatie erbij hebt, alsof het hele vervelende mensen zijn. Maar volgens mij zijn het gewoon best wel normale mensen. Nou, dat is helaas ook niet waar. Het zit vol met vervelende mensen hier. Maar hier, ja, vooral daar vooraan, die twee. Daar, ja. Nee, het klopt wel een beetje dat ze zijn ook al hier geweest. Hebben ook al mensen gezegd, nou, ik vind niet dat je namens alle Friezen kan spreken. En we gaan het volgend jaar ook onderzoeken in een Iepen Up Live. Van ja, wie spreekt nou voor de Friezen? Wanneer ben je nou een Fries? Het is het woord van het jaar geworden. En het was inderdaad met Gefeliciteerd. stemmen. Waar is de confetti? Ja, nee, die is geblokkeerd. We gaan nog even naar een ander fragment kijken. Pap, wanneer krijg ik borstjes? Nou, dat is natuurlijk een prachtige openingszin. Ik ben Jean-Marc van Ton. Hoi, goeiedag. Ik wou even. Dit is Gerrit de Jager. Dag. Hallo. En die heeft hier vroeger gewoond. En wilde vragen of we een keer nog heel eventjes hier naar binnen mogen kijken. Als het materiaal zich niet meer aandient, ga ik het niet zomaar zitten verzinnen. En dan sta ik ermee op moeten houden. Dan stop je ermee? Ja, dan stop ik ermee. In ieder boek laat ik ook even zo je titel zien of zo, weet je wel? En dat doe je toch eigenlijk wel in stripvorm. In het echt doe je dat niet. Nee. Je zou ook wel raar opkijken als ik dat nou zou doen. Kijk, Prikkebeen uit 1858. Dat is het eerste stripboek in Nederland. Ik durf er bijna niet aan te raken. Goed, we betreden nu het heilige der heiligen. Wat mooi is om te zien hier is het blauwe potlood. Om aan te geven waar dat puntjesraster moest worden aangebracht. Een origineel manuscript van een bommelverhaal. Nou, hier zijn pagina's, neem dat maar van mij aan, waar Toon er dus niks aan gedaan heeft. Maar er staat wel iedere keer Marten Toon. Ja, natuurlijk, maar dat is een merknaam. Ja, dit was uit een programma dat je hebt gemaakt over de Nederlandse strips. Ja, in 2011 bij de VPRO hebben we 8 afleveringen gemaakt van Beeldverhaal. Of 10. Maar in ieder geval, we hadden een stuk of 8 onderwerpen genomen. Waaronder humorstrips. En je zag hier wat mensen... Je zag bijvoorbeeld Gert de Jager. Familie Doorsom. Familie Doorsom. Maar je zag ook Jan Kruis. Ja. En die hadden we in dezelfde Jan aflevering gedaan. Ja. Jan Kruis, Jan Jans en de kinderen. En ik hoorde gisteren op de radio dat men ook bezig is met crowdfunding voor het Jan Kruis museum. Want Jan Kruis is alweer 2 jaar geleden overleden. Mm-hmm. En wij, striptekenaars, wij kennen elkaar allemaal een beetje. We vinden elkaar eigenlijk bijna allemaal leuk. Ik moet ook, als ik daar bijvoorbeeld Dick Matenaar hoorde zeggen... Ja, nee, de Toon heeft dat allemaal niet zelf getekend. En ik weet namelijk, dat is zoals hij erover moppert altijd. Want hij heeft namelijk heel veel van die tekeningen gemaakt. Hij werkte in de studio toen. Marten Toon eronder. Juist, en Dick Matenaar is een hele goede tekenaar en schrijver. Ja. En, maar dit was heel erg leuk. Dit was met het team dat tegenwoordig Arjen Lubach doet. En we zijn naar Amerika geweest, hebben we daar de comics bekeken. Naar Japan, manga... En een van de onderwerpen was ook de autobiografische strips. En dan zag je Barbara Stok uit Groningen. En Barbara heeft veel strips over zichzelf getekend. En daarin geeft ze zichzelf best wel bloot. Maar tijdens zo'n interview doet ze dat veel minder expliciet. Vond je dat jammer? Nou, het was best wel koud. Want jij bent zelf gaan striptekenen nadat je Suske en Wiske las, of niet? Klopt dat? Ja, nou... Ik denk, ik heb wel eens gezegd dat het eerste stripboek misschien De Witte L was. Van Suske Wiske. Maar het kan ook zijn dat het een Donald Duckje was. Oké. Maar laten we zeggen dat het Suske en Wiske is. Wie heeft allemaal Suske en Wiske gelezen, vroeger of nu? Kijk eens aan. Wie heeft Kuifje gelezen? Lucky Luke? Asterix? Ja, dat zijn toch wel allemaal strips uit België of uit Frankrijk. Nou, allemaal België. Hoe verhouden België en Nederland zich qua strips? Ja, nu, op dit moment. Nou ja, goed. Ik denk zelf terug. Ik denk, goh, ja, pas bij familie Doorsom ben ik Nederlandse strips gaan lezen. Eigenlijk Joop Klepsijker. Ja, maar het gekke was dat bijvoorbeeld Donald Duck... wij in Nederland al vanaf de jaren 70, jaren 80... werd de beste productie gemaakt door Nederlandse striptekenaars en schrijvers. Kijk, die Belgen hebben natuurlijk altijd een soort voorsprong gehad... Want zij hebben al vrij vroeg, net voor de oorlog, tijdens de oorlog... mensen als Hergé en Maurice en later Cossini en Van der Steen van de Suske en Wiske gehad... die in staat waren om dit medium
iets verder te brengen. Ze hebben allemaal... Hergé, jij hebt een tekening van Georges Remy. Hergé, de tekenaar van Kuifje, heeft echt een nieuwe beeldtaal uitgevonden. De manier waarop bijvoorbeeld van die kringeltjes zijn achter Kuifje als hij aan het lopen is. Dat heeft Hergé bedacht. En deze mensen, dus Hergé en Van der Steen, die hadden het allemaal weer afgekeken van onze overgrootvader, noem ik het altijd, onze overgrootopa, en dat was Uncle Walt Disney. Walt Disney, dat is de man geweest die eigenlijk comics en strips wereldwijd heeft groot gemaakt. Het bestond altijd wel, maar hij was ik zeg altijd, je hebt een biografie over Walt Disney, dat heet The Dark Prince of Hollywood. Daarin wordt Walt Disney ook afgebeeld als iemand die eigenlijk best wel een slecht leven had als kind. En als hij dan in de stal van zijn oom zat en dan ging hij tekenen, dan kon hij in een soort fantasiewereld verdwijnen. En hij merkte dat mensen daar behoefte aan hadden. En hij had het heel snel in de gaten. Oh, maar wacht, misschien als ik zelf zit te tekenen, dan moet ik elke dag zo'n poppetje tekenen. Dan was ik nou daar mensen voor inhuur. En als ik ook nog mensen inhuur voor het verkopen ervan en mensen inhuur voor het inkleuren en zo, dan kan ik wel. Inmiddels is Walt Disney het grootste entertainment. Walt Disney heeft alles. Ja, we gaan zo verder praten over Walt, want heb je nog een filmpje van. Dus, maar eerst wouden we graag even naar onze gast gaan, Asing Waldhaus. Als die dan even bij de microfoon komt staan, even een applausje. Asing Waldhaus, journalist en columnist van Leeuwarden Krant. Want Asing heeft ons even geholpen. Asing, bedankt. Ja, tussen de bedrijven door. Ja, maar, ja, heel erg bedankt daarvoor. Ook voor al het harde werk. Want we dachten, waarom is Fokke en Sukke er niet in het Fries? Dus we hebben even Asing gevraagd om Fokke en Sukke te vervriezen. En dan gaan we even naar een paar kijken. We hadden wel heel veel klaar, maar kijken even naar een paar. Dus eerst krijgen we de Nederlandse. Deze is van vorige week, volgens mij. Dan de Friese. Jean-Mike, als je die nou even voorleest. Fokke en Sukke reguleren de markt. De eerste €385 vallen onder het eigen risico. Maar daarna is de ecstasy verkies. Vergees. Ja, mooi woord, vergees. Ja. Dus het is ook Engelse for gays. Vergees. Voorgeven. Ja, voorgeven. Gratis. Ja, gratis. Ja. Even naar de volgende. In het Nederlands. Zal ik het Nederlands doen? Misschien kun je het even afwisselen. Ja, heel goed. Fokke en Sukke zaten ook in de commissie Remkes als excuus lager opgeleide. Maar geen idee waar het over ging. Ja, dat moet toch even. Vorige week kwam een rapport uit dat er te weinig geluisterd wordt naar lager opgeleiden. En dat was een rapport gemaakt door een stuk of 7 mensen. Allemaal maar eens professor, dokter. Er zat dus geen enkel lager opgeleide in, behalve dan Fokke en Sukke. En toen zeiden John en Bastiaan, maar beeld ze nou niet weer hartstikke dik af met een sigaretje. Dat doe ik altijd met lager opgeleide. Dus ik heb ze nu een beetje dik en zonder sigaretje afgebeeld. Ja, in het Fries wordt hij dan, Asing. Fokke en Sukke ziet ik in de commissie Remkes. Ik moet even, als excuus leeg oplieden. Dat is een verzonnen woord overigens. Geen idee werd het toe gier. Maar hebben jullie dan geen laag opgeleide in Friesland? Nou, er is in ieder geval geen woord voor. Dus of het is zo normaal dat je het niet hoeft te benoemen. Nee. Of het is zo abnormaal dat er geen woord voor is. Ja, daar zijn we nog niet uit. De volgende. Fokke en Sukke hebben er 1 in de kijker. Daar, een geel hesje. In Nederland? Zeker een dwaalgast. Nou, dit lijkt wel alsof ik het voor Friesland heb gemaakt. Ja, precies. Fokke en Sukke hadden er in het zicht. Daar, een geel hesje. In Nederland grif een dwaalgast. Het dwaalgast is een Fries woord. Nou, dat heb ik er maar van gemaakt. Ja. Ik heb het woordenboek van de Friese Academie erop nageslagen, maar dat doen niet aan dwaalgasten. Nee. Maar dwaalgast is op zich een woord dat van vogelaars komt. En namelijk, dat is bijvoorbeeld een grutto in Friesland. Dat is een dwaalgast. Ja, precies. Die zijn er niet meer. Opeens, een dwaalgast. Nou, het Friese woord, als het mensen zou zijn, zou import wezen. Maar ik weet niet of ze dat voor vogels ook gebruiken. Ik ben geen vogelaar. Geen idee. Ja, de volgende. Fokke en Sukke zijn weer in Nederland. Die slee hebben we weggedaan. Al onze grote grazers zijn afgeknald. En dat wordt? Fokke en Sukke ben weer in Nederland. Die slieden hebben we voordien. Alles grote grazers ben delsketten. Dan gaan we weer eentje verder.
Fokke en Sukke vieren pakjesavond. Zwarte Piet, zo stigmatiserend. Wij spreken liever van tot Zwarte Piet gemaakten. Ook hier wil ik toch eventjes wat over zeggen. We hebben... wij kregen een brief van NRC Handelsblad doorgestuurd van ja, maar wat betekent nou RGVT-DK? En daaronder zie je nou bij de ondertiteling zie je onze initialen staan, Riet, Gelijns en Van Tol. En wij staan altijd open voor suggesties. Ik weet niet hoe je het Fries moet zeggen, maar suggesties van mensen. En dit was een suggestie van een van onze vrienden. En dat is de journalist Bart de Koning. En die appte aan John en Bastiaan deze grap. En dat werd dan in het Fries... Geen idee, nee. In het Fries wordt het... In het Fries is de ondertekening hetzelfde. Maar in het Fries werd het... Fokke en Sukke vieren pakjes, joen. Zwarte Piet, sa stigmatiserend. Dat is een beetje Onno P. Valkenaar Fries. Wij praten leven van ta Frieske Piet makkemeesken. Nou, Frieske Piet, Zwarte Piet makkemeesken. Zwarte Piet. Het was Zwarte Piet makkemeesken. Ja. Zou het, Azing, zouden Fokke en Sukke in het Fries een onwinst wezen van de Louter Kranten? Ja, maar het is met die dingen een beetje zo, vind ik in ieder geval. Ik ga niet over de Leeuwarden Krant in die zin, dat het ook vrij gauw iets krijgt van lesmateriaal, vind ik zelf. Dat had ik hier ook al een beetje bij, want iedereen leest wel Nederlands. En Fokke en Sukke heb je als het ware al uit. En dan lees je hem ook nog een keer. Net als nu. Je gaat meer naar de verschillen tussen Nederlands en Fries kijken. Dan dat je denkt, die mop is in het Fries 100 keer zo leuk. Of zoiets dergelijks. Ja, het is jullie werk, zou het vertaalbaar zijn? Zouden Fokke en Sukke in het Engels, Duits of het Frans kunnen? In het Engels kan het, in het Hongaars en in het Russisch. Dat weet je omdat... Die boekjes hebben uitgegeven. Maar in het Fries zijn we een keer gevraagd om een Fries boekje te maken. En toen hadden we precies dat probleem. We zeiden van ja, maar dan krijg je dus net als Jippes en Jannekes, in Horto ambulant. Dat je dat gaat vergelijken. Het wordt soort taalmateriaal. Ja. Wat wel heel erg leuk zou zijn, wat ik erg op prijs stel. Jullie hebben ook wel van die gespecialiseerde uitgaven gemaakt. Bijvoorbeeld bij rapporten enzovoort. Weet je wel, die heel... of over Nederlandse taalgebruik, weet ik veel. Of over de geschiedenis van Nederland, de kanon. En daar zou je vast wel iets mee kunnen. Want hier in Friesland verschijnen natuurlijk net zo goed van dat soort rapporten. En dat zou ik in ieder geval heel erg geestig vinden. Dus als we hier dan toch verzoekjes mogen doen, dan doe ik dat verzoekje. Wat een goed verzoek. Wat hebben we hier? Nou, jij zegt de kanon en het is waar. We hebben 10 jaar geleden hebben we de historische kanon van Fokke en Sukke gemaakt. Toen had je de commissie, ik kan niet, maar de commissie van Oostrom heeft toen bedacht dat Nederland in 50 vensters de geschiedenis zal worden samengevat, zeg maar. En wij hebben toen besloten om bij ieder venster 2 of 3 cartoons te maken. En inmiddels hebben we echt net sinds een maand of zo hebben we een nieuwe versie, een nieuwe editie van uitgebracht. Dat heet de nieuwe historische kanon van Fokke en Sukke met een nieuw voorwoord van Frits van Oostrom. En daarin hebben we dat wel gedaan. Diezelfde vensters zitten daarin? Dat was het probleem. De voorkant van het eerste boekje was Fokke en Sukke zie je dan als monniken aan een schrijftafel zitten. Mm-hmm. En dan zeggen ze, ja, die handgeschreven, die gedrukte boeken, dat zal wel niks worden. Mm-hmm. En mensen zullen toch altijd handgeschreven boeken willen blijven lezen. Alleen dat is precies het venster dat eruit is gehaald bij de evaluatie van deze commissie. Er komt binnenkort een rapport. Dus toen hebben we van de voorkant nu gemaakt, kan de geschiedenis niet gewoon stoppen? Zo blijven we bezig. En dan zie je dus diezelfde Fokke en Sukke zitten. Ja. Maar er was ook een grap bijvoorbeeld, die had ook met Friese te maken. Ja. En die hebben we eruit gehaald. Ja, er stond een grap in over, dat was die verlichting. Term. Nee, de verlichting, nee, dat heeft niet zoveel met Friese te maken. Nee, maar daar is IJzinga dan niet als symbool voor gekozen? Nou, dat is waar. Dat is we hebben nu, maar dat is echt niks. We hebben inderdaad... Wat een toeval allemaal. Wat een toeval. We hadden de verlichting en we hebben nu een nieuwe cartoon ervoor in de plaats gedaan, omdat IJzinga eigenlijk wel degene is waar we ook als Nederlander gewoon trots op kunnen zijn. En dan zie je Fokke en Sukke staan in het planetarium van IJzinga. En dan staan ze een bordje te lezen dat het hele planetarium met steun van Friesland en
de Hubo in Harlingen tot stand is gekomen. En inderdaad heeft de Hubo in Harlingen, die dus blijkbaar blijkt te bestaan, het origineel wilden ze kopen. Goed. Ik kan het nu niet zo snel vinden, maar we hebben Friesland speelt een rolletje daarin. En ik vind het een heel goed idee om dat een keer te doen. En dan zou het in feite voor alle provincies kunnen doen. Maar ja, eigenlijk wil je ook dat Fokken en Sukken gewoon voor heel Nederland is en niet alleen maar voor Het is wel leuk als in het Fries dan zou het Fokje en Sukje zijn. Dat zou dan wel weer heel erg aardig zijn. Dat klinkt wel heel erg... Dan mogen jullie gaan nadenken of het een betere naam daarvoor is. In het Latijn hebben we Focus et Succus ervan gemaakt. Nog even over die 25 jaar. Hè? En we hebben het nu over geschiedenis. Al die dingen die je met Fokken en Sukken doet. Jij bent natuurlijk ook veranderd zelf in die 25 jaar. Net als je collega's. Wat zijn Fokken en Sukken ook met jullie meegegroeid? Niet echt, want Fokken en Sukken begonnen al als poppetjes, als lege hulzen, waarin wij onszelf kwijt konden. En toen maakten we ontzettend veel vrouwenvriendelijke grappen. We waren student. En over bier, we waren student. En weet je wel, ook over seks. En hypotheken doen we nu, weet je. Dat is toch iets heel anders. Het is toch heel anders geworden. En een grap over seks maken we al helemaal niet meer. Als we een grap over seks maken, dan vragen onze vrouwen van... Huh? Oh, dat mag niet meer? Nee, dat mag echt niet meer, hoor. Oh. Nee. Dat is mijn vrouw zit hier in de grap. Nee, we hebben wel gemerkt dat we het gewoon zelf minder leuk vinden. Want we hebben... Maar zijn er dan taboe onderwerpen? Bijvoorbeeld de islam, terrorisme, dat soort dingen? Nou, eigenlijk niet. Maar... Weer nog, hij mocht wel gaan zitten of niet? Ja, Azing mag gaan zitten trouwens, dames en heren. Bedankt, Azing Waldhuis. Ja. Dankjewel. Ja, sorry dat ik het even overneem. Want altijd als men over islam begint, dan denk ik... even snel het onderwerp veranderen. Maar zijn er behalve wat je niet meer mag... jullie niet meer mogen van jullie vrouwen... dingen die van elkaar niet mogen? Die je alleen maar in de auto vertelt, die grappen? Nou, kijk, dus op het moment dat we bezig zijn... dan mag alles. Dan zeggen we ook alles. En dan komt er ook iets... Zoals? Ja, dat ga ik nu niet zeggen. Nu is je kans. Nee, dat is het. Maar bovendien weet ik het ook niet. Want je weet al heel snel, je voelt al heel snel aan... Dit is een grap die gewoon heel veel mensen niet leuk vinden. En daarmee doe je mensen pijn. En waarom zou je nou grappen maken... waarbij je een deel van de mensen pijn doet? Maar als je zo gaat denken, blijft er dan straks... want tegenwoordig doen mensen al pijn als je een spreekwoord gebruikt met een dier erin... Hoe ver gaat dat dan? Want straks zijn Fokken gewoon stom. Dan zeggen ze niks meer, doen ze niks meer. Piemeltje moet bedekt. Nou, als mensen dan nog steeds blijven lachen, is het best oké. Maar dat zal wel niet gebeuren. Nou, vorige week hadden we die aanslag bij die kerstmarkt in Straatsburg. En we hadden het was echt groot nieuws. En we vonden, daar moeten we toch iets mee doen. En bovendien was op dat moment nog niet helemaal bekend wat nou de dader was en hoe het nou precies zat. En toen hebben we een grap gemaakt over het verhuizen van het Europees Parlement altijd van Straatsburg naar Brussel. Dus dat nu ook die dader, die toen op dat moment op de vlucht was, nu naar Brussel ging om daar de hele boel nog een keer te doen zoals dat met het Europees Parlement ging. Ja. Daar hebben we wel even over gehad. En dat is, want er zijn ook mensen die daar bij overleden zijn. Ja, maar mijn vraag is een beetje van, hoe ver kan je gaan in dat er mensen zijn die er aanstoot aannemen? Nou ja, dat hangt een beetje vanaf. Kijk, bij zo'n aanslag in het buitenland... Oké. Maar als het nou toevallig in je eigen buurt is iemand... en er is een kind vermoord of zo... zoals dat meisje van 16 in Rotterdam... Ja, dat is gewoon niet leuk om daar een grap op te maken. Dat vindt ook echt niemand leuk. Nee. Maar het kan wel zijn tijdens het brainstormen... dat iemand opeens daar iets... En dan weten we alle drie, die doen we niet. Durf je er wel dan gezamenlijk toch om te lachen? Want lachen om hele trieste dingen kan toch ook heel goed zijn? Ja, maar lachen gebeurt gewoon vanzelf. En wij gebruiken de lach ook altijd als... als het model waarin zo'n grap oké is. Als we een grap verzinnen en van ons drieën lacht er niemand... dat is eigenlijk wel een heel goed moment dat we denken... misschien is dit toch niet zo leuk. Nee, heel goed. Bedankt voor nu. We gaan even naar muziek. We hebben hier een van de grootste hip-hop talenten van Friesland. Groot applaus voor Louis Pedro en zijn crew. Let's get it. We komen jullie blessen met wat hip-hop, toch? Dit is iets van een EP waar we mee bezig zijn. Het kan niet exact zijn in de datum, maar het gaat één deze dagen uitkomen. Let's get it, man. Alright.
die mond. Ik moet op, je weet zelf toch, minimaal kop. Zie je flop, als ik binnen strop, zit hij op de kop. Je weet zelf toch, minimaal kop. Zie je flop, als ik binnen strop, zit hij op de kop. Kan niet flexen voor een donnie, je wilt dat ik kom, maar waar is money? Mijn boeken liggen hoog, verder dan de maan, voel me net als Ronnie. Ik heb die saus en drip, ik doe wat ik skip. Ik heb die saus en drip. Geen tijd voor jouw kip, geen tijd voor jouw kip. We voelen met best als domme win. Jouw gang dat is niks, boys zijn dom veel tijd voor chicks. Maar ik ben in mijn gang, hey. Oh ja dit is gangway, heb dit is splendid, yeah. Hoe is je? Ik kom als Louis die moeilijk doet. Ik kan niet anders dan Louis. Dus je begrijpt dat ik Louis word, yeah. Ik wil bitches in de trein. Ik wil big in de verkleinen. Echt mogelijk met een flyer. Je weet zelf toch, minimaal kop. Zie je flop, als ik weer een strop. Shitty op de chip. Minimale kop, zie je flop. Als ik weer een strop. Shitty op de kop. Maar waarom wil je switchen op de gang, hey? Ik ben met mijn boys, ja dat is gangway. Ik ben een master net een sensei. Ik zet de city op de kop. Ik draai sneller dan een dopfles. Je weet zelf, ik ben op next. Never lekker als je mij catch. Never meer les, ik wil nu meer. Skippen de les, hoef je niet meer. Ben al hier, hoef je niet meer. Ik heb dit er weer in. Sta bij de kassa nu. Ik stond die binnen nu. Heb je die massa nu? Iedereen die hoort me. Zeg je mening klaar. Wacht als ik iets drop. Ik negeer het maar. Zit hier in top. Je weet zelf toch, minimaal kop. Zie je flop, als ik weer eens drop. Zit hij op de kop. Top. Zie je flop, als ik weer eens drop. Zit hij op de kop. First of all. Yes, Louis Peter, dankjewel. Bonsoir Leeuwarden crew. We zien ze zometeen nog een keer terug. Dankjewel. Zijn Fokke Sukke vaak rappers geweest? Nou, we hebben toevallig één van ons drie is echt een ontzettend grote hip-hop fan. En ik heb een zoon die een grote fan is. We hebben er wel grap over gemaakt. Onder andere ook in dat jubileum van NRC hebben we een grap gemaakt dat die rappers altijd alles op alles laten rijmen. Op een gegeven moment rijmt zelfs paal op water of zo. En dat je denkt, misschien dat daar nog een beetje aan gesleuteld moet worden. Maar wat ik wel heel erg gaaf vind van deze jongens, is echt heel goed. Echt, Fokke Sukke ging ook mee hippen. Hij was ook een beetje bang dat ze gingen vallen. Maar wat ik heel goed van ze vond, is... ik ben natuurlijk opgegroeid met gewoon de oude... Ik hou bijvoorbeeld van Slick Rick. Dat is jaren 80 hiphop. Dat vind ik heel erg gaaf. Maar old school. Dat vind ik heel erg leuk. En mijn zoon vindt dat helemaal niks. Die houdt van Kendrick Lamar. Maar wij zijn natuurlijk ook met Eminem opgegroeid. En wat je nu ziet bij de huidige generatie... Jullie gebruiken de hele tijd dactylie, hè? Jullie gebruiken een soort metrum. Dat is eigenlijk wel een nieuwe ontwikkeling in de nederhiphop. Waarbij je best wel oude vormen van... dus lang, kort, lang, kort... En dat je dan krijg je een beetje zo'n lekkere... stuiterende... En dat is ontzettend gaaf. Bounce. En dat maakt dus dat jullie gewoon echt goede dichters zijn. Dat je met klank bezig bent om dat voor elkaar te boksen. Dat vind ik echt geweldig. Ik denk altijd van dit is de manier waarop ook die oude Grieken hun... Homerus voordroegen, maar dan zonder dan een DJ erachter, denk ik. Nou, klopt. Bedankt jongens. Neem maar lekker weer plaats waar jullie zaten. Dan zien we jullie zo meteen terug. We gaan even weer terug naar waar je al over begon. Walt Disney, en hebben we ook een filmpje van. Disney's new series was the test ground for innovation, with firsts in sound technique, color and multiplane camera technology, which produced a three-dimensional depth never seen before in animation. Walt intended the studio to be the place where you created great art. That was so instrumental to Walt's understanding of the studio. And that became, in many ways, the most powerful element in how he dealt with his workers.
they wanted to produce great things. He made them want to produce great things. Ja, wat gaaf. Ja. Dit is een officiële biograaf van Walt Disney. Dit komt uit een BBC-documentaire over Uncle Walt. En die begint, zoals hier bijvoorbeeld, over de toch wel echt innovatieve dingen die Walt Disney heeft gedaan. Zoals die camera waarin je verschillende lagen hebt, waardoor je diepte kon suggereren. En weet je, het begin van Pinocchio, dan ga je over zo'n stad heen en zo. En dat heeft deze Walt Disney toch eigenlijk voor elkaar gekregen. Ook omdat hij het gewoon heel erg fijn vond om dingen uit te vinden en daar als eerste mee te zijn. Films met geluid, tekenfilms met geluid. Of zelfs de eerste avondvullende tekenfilm, Sneeuwwitje, is nog steeds geweldig. Ja. Je zei van dat onze aartsvader zijn net. Toen sprak je heel mooi over hem. Maar is hij voor jou dan ook nog steeds inspirerend? Ja, op heel veel verschillende manieren. Omdat als je hem beter gaat leren kennen, dan zie je opeens van maar er zit dus aan die positieve kant ook een negatieve kant. En een van de dingen is als jij studiobaas bent van 900 mensen, dan ben je ook een soort slavendrijver. En dan kun je wel zeggen, films, call me uncle. En we zijn dat in. Maar ondertussen was hij zo ontzettend. Die mensen die voor hem werkten, als een soort tentakels van zijn eigen. Hij manipuleerde ze en hij gebruikte ze zonder dat hij het zelf in de gaten had. En op een gegeven moment gingen die studiomedewerkers ook staken. Dat is de Great Animation Strike van 1942. En toen was Walt helemaal, hoe kan het nou? Maar ik ben jullie vader. Ik zorg voor jullie. En toen heeft hij ook gewoon de maffia ingehuurd om dan die stakers tot zwijgen te brengen. Dus dat was zo'n staker, zo'n animator met een kerel hebben jouw twee collega's was een paardenhoofd gevonden in hun bed met groetjes Jean-Marc? Of? Ja, dat is de paardenhoofd in het bed is uit Godfather, maar dat is een van onze hoogtepunten van een van de eerste boekjes. Dan zie je Fokker en Sukker staan bij een paardenhoofd in een bed. En mocht deze betalingsherinnering de betaling hebben gekruist, dan kunt u deze betalingsherinnering als niet verzonden beschouwen. Het blijft natuurlijk ingewikkeld, dit soort dingen. Maar ik vroeg je van, is hij inspirerend? En dan vertelde je van, hij is slavendrijver. Nou, en toen, ik was in 2011, net voor de opnames van het beeldverhaal, waar ik een jaar mee bezig ben geweest. Ik had een studiootje van een man of 4, 5. En we stonden bijna 5 jaar lang, hebben elke dag in de wereld doorgestaan. We stonden in allerlei kranten. We stonden in ongelooflijke hoeveelheid blaadjes. Van banken tot allemaal dingen en zo. En ik stond op hetzelfde punt als Walt Disney om zo'n studio te worden. Om uiteindelijk, net zoals bijvoorbeeld Martin Toonder, niet meer zelf je tekeningen te maken, maar mensen in te huren die dat voor je doen. En dan word je heel erg rijk, maar dan word je net zoals Walt Disney en Hergé en Toonder uiteindelijk heel erg ongelukkig. Want je bent niet meer datgene wat je maakt. Je bent zelf, Walt Disney werd het merk. Martin Toonder zei op een gegeven moment ook van mijn handtekening is zelfs niet meer van mij, want die is gedeponeerd. En toen op het eind van zijn leven kon hij zijn eigen handtekening niet meer gebruiken. Nou, dat is natuurlijk heel naar. En wat, toen jij je dat realiseerde met Onkel Walt in je achterhoofd, ben je toen ook een ander pad ingeslagen? Ja, ik heb al mijn medewerkers ontslagen. Maar op een lieve manier hoor. Jongens, kennen jullie wel Disney? Dat is echt niet leuk om daar mee te werken. En ik ben toen gaan schrijven. Ik ben begonnen aan. Ik ben afgestudeerd als historisch letterkundige. En ik vond het ontzettend leuk om in archieven te zitten en oude brieven en middeleeuwse, 17e eeuwse teksten te lezen. En ik ben toen vanaf 2011 begonnen om weer mijn oude hobby op te pakken. En ik ben dit boek gaan schrijven. Het eerste deel van een trilogie over Jan de Wit. Gaan we zo meteen verder over praten. Nog even over Walt Disney. In het begin was het echt tekenen, was het tekenwerk. Nu is het veel 3D. Computermodellen, berekeningen, servers die zo hard moeten werken voor het bepaald iets wordt. Vind je dat ook nog mooi? Of zeg je, dat is zo ver af van het tekenen voor mij? Ja, en het is het nadeel van Walt Disney. Als je tegenwoordig voor Walt Disney werkt en jij verzint iets, dan komt een heel team erbij en alles wordt getest. En uiteindelijk krijg je dus één brei van best wel brave, nietszeggende verhalen die ze ergens gepikt hebben en verwerkt hebben. En in mij doet het niet zoveel meer. Ik ben daar niet meer voor ontvankelijk. Maar misschien komt het ook wel een beetje door de leeftijd. Dat weet ik niet. Zijn er nog landen waar... Is het nog in Japan waar nog veel meer wordt getekend? Is dat nog inspirerend? Ja, de Japan, anime's,
Japan heeft... Er is Osamu Tezuka, is de Japanse uitvinder van zeg maar die manga met die grote ogen. En dat kwam omdat hij helemaal gek was van Walt Disney. En ik geloof 80 keer naar Bambi is geweest en dacht dus dat alle poppetjes Bambi-ogen moesten hebben. En daarna gingen al die Japanners dat natekenen. Maar ze hebben een hele andere manier van verhaal vertellen. Die verhalen zoals bij Walt Disney hebben toch wel een laag waarbij het een boog is en dan eindigt het moralistisch en het eindigt allemaal goed. Maar bij die Japanse tekenfilms... Het gaat alle kanten op en het eindigt opeens in het midden. En denk je, huh? En dan, er is bijvoorbeeld, hoe heet dat? Van die gekke tekenfilms. Of die strips van die meneer die net is overleden. Ja, het probleem met de Japanse naam is, ik ben er niet zo goed in. Hoe heet dat? Met die het geestenrijk. Ghibli, van de Ghibli Studios met Spirited Away bijvoorbeeld. Spirited Away. Dat is zo'n mooie, geweldige film. En wij kunnen niet voorspellen wat de volgende scène is. Want wij snappen dat de manier waarop het verhaal verteld wordt niet. Want wij zijn westers en we zitten niet in de Japanse traditie. En ja, dat zie je wel meer terugkomen. Je ziet nu bijvoorbeeld in de... maar dat heeft met de Nederlandse strip te maken. Dat er is de Nederlandse stripwereld is eigenlijk een beetje vergane glorie. Er is niet echt meer... Hoeveel stripwinkels heeft Leeuwarden? 2? Oh. 1. Nou goed. Maar dat is eigenlijk niks voor zo'n stad. Vroeger waren het veel meer. En de meeste boekwinkels verkopen misschien ook nog wat strips. Dat is Suske en Wiske en zo. Maar wat er gebeurd is dat er dus jonge striptekenaars zijn die op internet ook steeds meer gekke dingen publiceren. Die juist niet voor een commercieel Walt Disney-achtig oogmerk zijn bedoeld. Maar gewoon bezig zijn met lekker tekenen en gekke dingen. En het grappige is dat bijvoorbeeld... er is zo'n striptekenaar van mijn leeftijd... T-Pex, die net zo'n boek heeft gemaakt over Andy Warhol. Nou, dat is over de hele wereld goed ontvangen. En ze zeggen, die Nederlandse striptekenaars, die doen best wel gekke dingen. En Japan zegt, die Nederlandse striptekenaars, dat is niet te begrijpen. En dat vind ik wel heel gaaf dat dat gebeurt. Ja, dat is eigenlijk precies wat wij over hun zeggen, andersom ook. Ja, dat gebeurt echt. Ze hebben het echt in Frankrijk gezegd, nee. Terwijl vroeger was altijd België was het land waar het gebeurde. En nu zijn er, en er zitten ook M.E. de Jong, ze is een jonge striptekenares. Maar je hebt ook Ipe Driessen, dat is een stripfotograaf. Ja. Die maakt gewoon hele gekke dingen. Dat is heel erg leuk. En ik hou er wel van. Fijn. Mooi. We gaan even naar Marianne, want wie heb je bij je? Ik heb bij me Lilian Zielstra, stadsdichteres van Groningen. Ja. Welkom, welkom. Dankjewel. Wat heb jij met strips? Want ik zag jou net heel instemmend knikken en heel... Ja, nou, ik werk in een boekhandel. En ik vind het dus ontzettend leuk om te zien inderdaad... de bonbons worden nog steeds veel verkocht. Er komen ook steeds vaker verstrippingen van literaire werken uit. Bijvoorbeeld Blokker is laatst. Of Familieziek van Adrien van Dis. Dat komt dan uit als strip. Dus dat vind ik heel erg leuk. En ik ben ook dol op Disney. Daar ben ik mee opgegroeid. Dus daar hou ik wel van. Super tof. Hey, en jij dicht dus? Ja, je bent het podium delen met een hond. Dat is wel leuk. Heel lief. Ja, er ligt hier een hele tijd een hondje. Super lief. Die is van Azing. Jij je bent de stadsdichteres. En jij vertelde net iets, en dat vond ik zo mooi, over een van de taken van de stadsdichter. Ja, je bedoelt de eenzame uitvaart, hè? Ja, dat is een Gronings idee. Daar ben ik altijd wel trots op. Namelijk dat als er iemand overlijdt die geen familie nalaat... die wordt dan dus op kosten van de gemeente waar die persoon woont... begraven of gecremeerd. En vaak is er dan dus niemand om die persoon een soort afscheidssaluut te geven. Dus de stadsdichter gaat dan daar naartoe. Die leert die persoon postuum eigenlijk kennen... en die schrijft dan een gedicht voor die persoon... en draagt dat voor op de gelegenheid... Ja, dat vond ik zo'n mooie taak. Dat is echt, dat vond ik echt heel hartverwarmend, zeg maar. Ja, dat is heel mooi, ja. Hey, en jij gaat voor ons een gedicht voorlezen. Mm-hmm. En je had een heleboel bij je. En je ging iets uitkiezen wat hierbij paste. Ja, dat is niet gelukt. Ik ga gewoon iets voordragen wat ik een mooi gedicht vind. Dus Oké, nou... Nou, ik zag net de titel. Toen moest ik toch stiekem wel even gniffelen, want... We zagen hem net wel voorbij komen. Ja, de titel van het gedicht is Hertenkamp. Dus ja, het komt op Bambi. Zeggen we nu. Ja, nou ja, dat. Ik zou zeggen, Lilian, take it away. Ja, dankjewel. Hertenkamp. We fietsten elke ochtend naar een schoolgebouw met kinderen die allemaal blond zijn geboren... en bewogen ons over het plein volgens ongeschreven regels... jaagden kraaien bij afvalbakken weg... Zaten in de klas, als in een bus, noemden de juffen bij hun voornaam...
en de meesters bij hun achternaam. Leerden over wasdom door in het hertenkamp naar vliegenzwammen te zoeken. Onder een steiger vonden we een dode muskusrat en draaiden hem met een stok op zijn rug. Pas toen zijn buik omhoog stak, zag ik hoe mijn eigen armen eigenlijk voorpoten zijn. Hoe ik een dier ben dat steeds het zachtste voor zich houdt. Dankjewel. Dankjewel. En we gaan jou zo nog een keer horen. Geweldig, ja. Bedankt. Naast mij staat Gerda. Hoi. Wij besteden namelijk ook altijd aandacht aan wat speelt er actueel in de stad en wat is er te doen of wat speelt er. En jij bent hier niet voor zomaar iets, want jij bent mede verantwoordelijk voor een bijzondere campagne. Kan je iets over vertellen? Ja, ik ben van het Centrum Seksueel Geweld en er is op dit moment een campagne gaande onder studenten en horeca om duidelijk te maken dat het centrum er is. Als jij te maken hebt gehad met een verkrachting of iets anders op het gebied van seksuele grensoverschrijdingen, dan kan je daar terecht. Was die campagne nodig? Die campagne is nodig, want als mensen seksueel geweld hebben meegemaakt, dan is de eerste instantie niet zo dat je denkt van, oh, ik moet hier direct over praten. Er is toch heel vaak schaamte of onzekerheid of verwarring, omdat de meeste mensen die dat doen ook uit de bekende kring komen. En waarom speciaal op studenten gericht? Omdat uit onderzoek blijkt dat, en het gaat niet zozeer over studenten hoor, het heeft meer met leeftijd te maken. Dat jongeren vanaf een jaar of 16 tot en met 26 zeg maar meer risico lopen op een vorm van seksueel geweld dan daaronder of daarboven. Hoe komt dat? Dat heeft te maken met dat deze leeftijdsgroep natuurlijk seksueel actief is. Maar het is... En boven de 26 niet meer? Helemaal niet, nooit. Nee, dat klinkt heel raar. Dat weet ik, dat ik als ik dat zeg, dat het heel raar klinkt. Natuurlijk zijn mensen tot en met 95 of 180 seksueel actief. Gelukkig. Ja, maar het is wel zo dat in die leeftijdsgroep van 16 tot en met in de 20, zeg maar, dan ben je nog heel druk in je persoonlijke ontwikkeling, ook in je seksuele ontwikkeling. En dan is het soms best lastig om te kunnen zeggen van, nou, dit wil ik wel en dat wil ik niet. En je daar ook aan te houden. Heeft het ook met uitgaansleven te maken? Wat gebeurt in clubs en in bars? Het heeft ook met uitgaansleven te maken. Het heeft ook te maken met gebruik van alcohol of andere middelen, waardoor grenzen toch een beetje vervagen, wat ook wel weer zorgt voor verwarring. En het gebeurt ook veel inderdaad in clubs enzovoort. Als je zo vraagt, dan weet iedereen wel voorbeelden te vertellen van plekken waar je op stap bent, waar mensen aan je zitten wat je eigenlijk niet wilt, maar wat soms als normaal wordt gevonden. En wat dan ook maar gewoon gebeurt. Ik sta hier dus niet als een enorme normvrouw te zeggen van alles mag niet, absoluut niet. Maar wel dat ik weet dat het soms over grenzen gaat. En wat kunnen studenten, of wat gaan we daarvan zien hier, jullie campagne in het uitgaansleven of waar studenten komen? Als je op stap bent in Friesland, Sneek, Leeuwarden, andere steden of dorpen, daar hangen reclames op de toiletten. Er zijn veel plekken waar ook posters hangen, waar het telefoonnummer van het Centrum Seksueel Geweld op staat. We zijn op de NHL, op standen. Ik ben betrokken geweest bij lessen daar, op de hotelschool. Er zijn interviews gemaakt. We gaan naar plekken toe. Nou, van alles. Niet meer aan te ontsnappen. Vast wel, maar we doen heel erg ons best om het inderdaad kenbaar te maken. Nou, bedankt voor jullie mooie werk en succes met de campagne. Even een applausje. Zo. Ja, we gaan even naar de volgende video. Dat gaat over geschiedenis, iets waar je ook helemaal gek van bent. Eerst even een filmpje. Johan van Oldenbarneveld. Jij was dé politicus van de Gouden Eeuw. En je bent opgeklommen uit het laagste van het lage volk, hè? Ja, zeg maar van de stront naar de glorie doen. En je vader heette Gekke Gerritje en die had ooit iemand vermoord, lees ik? Ja, dat klopt. Maar een hele leuke, warme man. Ja, en jouw twee zussen waren prostituees, Klopt. Ja, maar hele leuke, lieve, open meiden. Maar hoe kwam jij omhoog uit jouw milieu? Nou, gewoon door een steenrijke vrouw te trouwen, Maria van Utrecht. En dat gaf mij de gelegenheid om te gaan studeren, jurist te worden en door te stoten naar de top. Om zo uit te komen bij Willem van Oranje. Willem van Oranje, inderdaad. Ja. Ach, dat was een man. Legerleider, politicus, die kon echt alles. En weet je wat hij nog meer kon? Kijk maar even mee. Dit is Willem van Oranje. Bonjour. Jij bent de vader des vaderlands. Ja, inderdaad, c'est moi. Oui. Jij bent vermoord door Balthasar Gerards in 1584. Oui, dat was niet zo leuk, hè? Oh la la, oh la la. Jij bent de stamvader van de Oranjes.
Nou ja, dan je doet je best, hè. Je spreekt geen Nederlands. Non, non, hélas, pas du tout, geen woord. C'est vrai. Ik spreek alleen Frans. Seulement français. Alleen Frans. Je bent beroemd, aanbeden, een van de grootste Nederlanders ooit. Dank u wel. Merci. Maar wat niemand van je weet, is dat jij zo goed kan dansen. Inderdaad, c'est vrai. I am a dancer. Maar dat weet niemand. Ja, dat vind ik ook zo irritant. Ze weten allemaal hoe ik vermoord ben en door wie. En ze weten hoe mijn 6 vrouwen heten, mijn 45 kleinkinderen. Maar van dat dansen, dat weet niemand. Dan is nu je kans, Willem van Oranje. So you think you can dance? You bet I can dance. Wauw, Willem. Juist, Willem van Oranje. Ja, want jij bent historicus, opgeleid tot historicus, klopt dat? Ik ben bij Herman Pleij afgestudeerd als historisch letterkundige. Historisch letterkundige. En ja, ik heb me laten vertellen dat jij je meeste dagen slijt in het Nationaal Archief. Ja, was het maar waar. Want ik moet ook fokken en sukken maken en andere dingen doen. Maar ik zit ongeveer 1 dag in de week zit ik in het Nationaal Archief. Kan je iets vertellen wat het is, het Nationaal Archief? Ja, dat is in Den Haag wat vroeger het Rijksarchief was. En dat is eigenlijk het geheugen van Nederland. En men bewaart daar vanaf de allereerste pennenprobeersels in de Republiek of in de Nederlanden tot aan nu allerlei belangrijke stukken. En onder andere van Willem van Oranje. Ik heb meerdere keren echte brieven van Guillaume in mijn handen gehad. Maar ik ben daar vooral bezig met het ontsluiten met een groep van het Huygens Instituut voor Nederlandse Geschiedenis van de brieven van en aan Johan de Witt. En Johan de Witt is een latere opvolger van degene die hier werd genoemd, Johan van Oldenbarnevelt. Johan van Oldenbarnevelt was de landsadvocaat. En uiteindelijk is hij een kopje kleiner gemaakt. Dat is, dit jaar precies. 16, het is allemaal goed. Wat een toeval, toeval. In 1619 is het Johan van Oldenbarnevelt 2019, omdat hij in 1619 natuurlijk is vermoord. En dat was in zijn conflict met de Oranjes. Maar mijn mannetje speelt 30 jaar later, dat is Johan de Witt. En die heeft zijn functie eigenlijk, maar toen heette het raadpensionaris. En dan ben je een soort jurist voor de Staten van Holland. En hij heeft ongeveer 50.000, 60.000 brieven geschreven en ontvangen. En daarvan zijn er in de 19e eeuw en nog daarvoor ongeveer 3.000, 4.000 uitgegeven. Dus er liggen daar in het Nationaal Archief dozen vol brieven waar nooit iets mee gebeurd is. En tegenwoordig hebben we internet. En op internet kun je natuurlijk heel veel materiaal beschikbaar stellen. En dat gaan we nu doen in maart 2019. Vast ook weer iets waardoor het precies uitkomt. Dat doen we. We beginnen met vooral de diplomatieke brieven. Dus de brieven die Johan de Witt van en aan Engeland heeft gestuurd. Maar ook aan Zweden, aan Frankrijk. Omdat het dan precies Brexit is. Weet je wel, dan hebben we een beetje een aanleiding. En al die ambassadeurs komen er bij elkaar. En dan kunnen wij die brieven lanceren. We doen het ook op de residentie van de ambassade in Den Haag. Maar ik vind dat heel erg leuk. Ben je dan in je element in zo'n archief met handschoentjes aan? En... Nee, mensen denken altijd dat je in handschoenen zit. Dat is Boudewijn Buug heeft dat in het leven geroepen. Maar het is eigenlijk heel slecht, die handschoenen, om met die 17e-eeuwse papier... Die handschoenen slijten heel snel. Je kan beter met gewoon je vingers dat voorzichtig aanraken. Ben je dan in je element zonder handschoenen tussen al die oude brieven? Oh, ik ben zo in mijn element zonder handschoenen tussen al die oude papieren. Het is echt gaaf. Vandaag heb ik hier in Tresor een brief van Karel II, dus de Charles Stuart van Engeland. En dan heb ik gewoon eventjes in mijn handen zo. En ik heb zelfs even geroken, of ik Charles Stuart ook nog even kon ruiken, want ik vind het een hele interessante figuur. En heel vaak zie je ook nog zand, of je ziet haren of allemaal dingen. En ja, dan komt die geschiedenis opeens
ongelooflijk dichtbij. En dat heb je natuurlijk ook nog steeds wel als je door een stad als Leeuwarden heen loopt. Zijn de huizen uit de 17e eeuw. Maar echte brieven, dan kom je opeens met een gedachte van iemand te maken. En je kunt iemand bijna aanraken. En ik vind dat fascinerend. En dan opeens is het weer tijd. En dan moet je hier naartoe. En dan denk ik, want je gaat opeens uit een je gaat uit deze wereld. Je komt in een soort andere zone. Je wordt zen. Ja. Gewoon, je zit opeens in een andere tijd, een andere wereld. En nu weer terug naar de onze, zeggen ze altijd bij... Laten we eens terug naar de onze, want hier hebben we dit boek. Mus, het gaat over Cornelis Mus. Wie was dat? De Cornelis Mus was de griffier van de Staten-Generaal. En dat betekent dat hij moest bepalen de agenda van de Staten-Generaal, als die in Den Haag vergaderden. En hij moest zeg maar de notulen bijhouden. Alleen je kon bij hem, als jij bijvoorbeeld een Spaanse ambassadeur was, dan kon je naar hem toe gaan. En dan kon je aan hem informatie vragen van wat is er nou eigenlijk in die vergadering besloten. En Cornelis die kreeg 1800 gulden tractement, beloning per jaar. En toen hij doodging was hij ongeveer 2,5 miljoen waard. En dat heeft hij dus allemaal bij elkaar geschraapt door de hele tijd informatie te verkopen aan Spanjaarden, aan Fransen, aan Engelsen, aan Zweden. En ook als dat niet genoeg was, kon je zelfs bij hem resoluties kopen. Want dan schreef hij gewoon op, de Staten-Generaal hebben besloten dit en dit en dit. Wat ze dus niet gedaan hadden, maar dan... het was een gangster. Nou ja, het was een ambtenaar. Ik haal die twee ook altijd door elkaar. Ja, het is een beetje ingewikkeld. Ja. Maar heb jij is het omdat ze jou gevraagd hebben, zeiden we zijn met deze periode bezig? Of heb jij echt voor die periode in Nederland echt, dat vind ik super interessant? Ja, 1650 speelt dit verhaal af. En dat gaat over eigenlijk het einde van de 80-jarige oorlog en het begin van het ontstaan van wat wij nu zijn. En natuurlijk is dat interessant, want je zit daar in een scharnier van de geschiedenis. En toevallig is dat ook het begin van het eerste stadhouderloze tijdperk. En ik vertel hoe het nou komt. Hoe komt deze stadhouderloze tijdperk tot stand? En hoe heeft de dood van griffier Mus, want hij kondigt al in het begin aan dat hij zelfmoord gaat, of dat hij doodgaat. Hij pleegt zelfmoord in mijn boek. En dat is allemaal echt waar. Het is gewoon echt gebeurd in december. Vandaag, precies. 15 december 1650 pleegt hij zelfmoord. En dat heeft tot gevolg dat zijn functie vakant wordt. En een neef van Johan de Witt volgt hem op. En dat betekent dat de functie van die neef, en dat was pensionaris van Dordrecht in Den Haag. En daar komt de 24-jarige student Johan de Witt opeens. En binnen een paar jaar is hij de grote man van heel Europa. Hij is echt een soort koning geworden. Een soort Merkel. Maar dan 28 en man en ook jurist. Dus het is heel erg interessant. En ik heb het boek geschreven aan de hand van allerlei brieven, dagboekfragmenten. En ook van dagboekfragmenten die hier in Leeuwarden liggen. Want een van mijn hoofdpersonen zijn de dagboekfragmenten van Willem Frederik van Nassau-Dietz. Je zag er net in het filmpje van Zepp, zag je staan, dat zei hij, ik ben Oranje, ik ben de stamvader van de Oranjes. Dat is niet waar. Dat is gewoon niet waar. Want je weet, Willem van Oranje, die had een paar zoons. De eerste, die is weg, maar de tweede heb je Maurits. En de derde heb je Frederik Hendrik. Die had weer een zoon, Willem II. En die had een zoon, Willem III. En daarmee sterven de Oranjes in feite uit. En op het moment dat wij in de 19e eeuw, 1815, weer op zoek gaan naar een koningshuis, dan gaan wij niet naar Willem van Oranje, maar we gaan naar zijn vader. En daar een broer van. En daar een neef van. En daar een zoon van. En dat is Willem Frederik van Nassau-Dietz. En die woonde hier in Leeuwarden in de stadhouderlijk hof. En daar dan weer een zoon van en daar weer een kleinzoon van. Dat wordt uiteindelijk de koning van... Dat zijn de Oranjes. Dat is wat tegenwoordig de Oranjes zijn. Ja. En die Nassau-Dietz is zo ontzettend leuk. Ik weet niet of jullie hem kennen, maar hij is echt... Hoe lang heb ik? De laatste tijd heeft hij het erg druk. Komt hij niet zo vaak meer langs. Maar, en zie je ook parallellen uit die tijd? Omdat je daar gewoon alle details van de tijd weet. Wat zei die? Wat had dat voor invloed? Zie je ook parallellen met de tijd van nu? Ja, heel erg veel. Je ziet zoals? Bijvoorbeeld een van de dingen is dat omdat al die vertegenwoordigers die zaten in Den Haag. En als je dan weer terug moest bij de Staten-Generaal en je was afgevaardigd uit Friesland, dan was je een tijd op weg om weer bij je lastgevers te vragen wat er nou na zo'n beslissing gedaan moest worden. En in die tijd verschenen dan in Den Haag allemaal tweetberichten en pamfletjes. Die zeiden, ja, die van Friesland, die hebben het echt achter de ellebogen. En die doen allemaal dingen. En die mensen in Den Haag geloofden dat. Dus er werden dus opeens beslissingen genomen op fake nieuws. En dat is die pamfletjes heb je nog steeds.
Die spaar ik. Ik heb een stuk of 900 inmiddels. Die zijn ontzettend leuk. Ze zijn niet eens zo ontzettend duur. Kun je gewoon kopen bij veilingen. Maar je ziet ook in feite het gekonkel in Den Haag en de manier waarop de politici met elkaar omgaan. Dat is niet werkelijk veranderd. En dat probeer ik in mijn boek duidelijk te maken. In feite is Den Haag op dat moment wat nu Brussel is. Weet je, Europa met allemaal mensen. Dan wil Friesland toch weer misschien voor zichzelf beginnen. Of dan toch... de boel blokkeren. Ja. Nou ja, een van de grote problemen was dat Amsterdam voor Holland ontzettend rijk was. En Amsterdam was eigenlijk in staat om te zeggen... nou weet je wat, we doen het gewoon zonder jullie allemaal. Dan gaan wij Nederland worden. En dat heeft, dus dan zou Amsterdam zich afscheiden van... Nou, het zou hetzelfde zijn als nu Friesland zou zeggen... nou, we stappen uit Europa. En dat zou best kunnen als je heel rijk bent. Er zijn vast sommige blokkeervriezen die dat best zouden willen. Er komen nog 2 delen, zei je. Over wie gaan die? Over Jan de Wit. Juist. Je heeft 2 delen Het eerste nodig. deel gaat over Jan de Wit als hij 24 is, in 1650. Het tweede deel gaat over 1666, 1667. Dat is echt het hoogtepunt. Dan is hij op het toppen van zijn macht. En dan probeert hij... uiteindelijk hebben we oorlog met de Engelsen. En we kennen het verhaal van Chatham wel. Weet je, wij vernederen de Engelsen door daar de Royal Charles uit de Medway te halen. En die slepen we naar Vlissingen. Daar maken we dan een kroeg van. En dat vindt die Engelse koning, die ik vandaag dus een brief heb gelezen, niet zo leuk. Die vond dat toch weer naar. En uiteindelijk eindigt het derde deel bij 1672, waarin Johan de Wit en zijn broer Cornelis worden vermoord. Maar ik vertel het aan de hand van al die ego-documenten en toch wel iets anders. Eigenlijk is het hele trilogie is het opzet, maar dat moet dan niet op internet staan. Maar ik wil eigenlijk dat, we moeten even uitknippen, duidelijk maken dat deze jonge Willem III, de latere koning van Engeland, veel meer betrokken was bij de moord dan we als historici kunnen aantonen. Omdat er al van de hele tijd alles gekonkelde. En daar was Willem III ontzettend goed in. En dat is het doel van de trilogie. Wat vond Herman Pleij, de bekende, natuurlijk ook tv-persoonlijkheid, geschiedenis, wat vond hij van het boek? Ja, dat vond ik wel. Herman heb ik het eerste exemplaar gegeven. Dat hebben we gedaan in Slot Loevestein. Toen Slot Loevestein in de zaal, want die speelt een rol. Slot Loevestein wordt namelijk de vader van Jan de Wit, wordt gevangen genomen in dezelfde kamer waar Hugo de Groot met die boekenkist uit ontsnapt is. En in diezelfde kamer hebben we het boek gepresenteerd met 200-300 man in zo'n zaal. En Herman had een minuut of 10 om iets te zeggen. Nou, dat duurde iets langer. Maar toen ging hij over vroeger vertellen. Hij vond het geweldig. Hij begon ook vooral... Hij haalde meteen al de scabreuze elementen uit het boek eruit. Onder andere is dan de jonge prins Willem II... die bezwangert bijna een jong meisje. Maar zijn zaad wordt opgevangen in een hoed. En Herman heeft al 5 minuten over die hoed staan praten. En hoe mooi dat was in de 17e eeuw. En hoe belangrijk een hoed wel niet was om elkaar te begroeten. En zo. Het was heel geestig. Het was echt heel mooi. Ik ben nog steeds heel trots op Herman Pleij. Dat hij dit allemaal... hij is nog steeds trots op mij. Ook goed. Dat zijn wij met hem. Maar we gaan weer naar muziek. Louis Pedro en Cornuiten. Zijn jullie nog weer klaar voor? Take it away. 100%. Hey. Let's get it. We zijn er nog steeds. In dit liedje zit een boodschap. Luister goed. Een van onze songs op onze volgende EP. Let's get it. On the road. We hebben bagage onderweg. Soms ben je aan het nadenken. Ja, toch? On my way to the show. Way to the show. It was switching on my flow. With my niggas on the road. With my niggas on the road. With my ogen on the low. With my ogen on the low. With my niggas on the road. With my niggas on the road. You know, with my niggas on the road. On my way to the show. It was switching on my flow. Switching on my flow. With my niggas on the road. And my ogen on the low. With my niggas on the road. With my niggas on the road. You know, with my niggas on the road. Laat me nu die first beginnen. Voor die fake people ga ik met die curve beginnen. In het leven weet niet alles, maar je leert die dingen. Sinds een jong ik maak een kans en ik probeer te winnen. Ik probeer het zinnen. Alle mensen motiveren, je moet never stoppen, stop, je moet je weer beginnen. Laat die mensen die met shit proberen door te dringen aan de kans, check de toekomst, ga je eens mooi verzinnen. Wat je nu ook aan het doen bent, moet je weten het is God die dus meekijkt. Heb je zonde, moet je zorgen dat je niet zwijgt. Hands up, breng naar boven, denk na, heb spijt. En dan ga je snel ontdekken wat je terugkrijgt. En je gaat ontdekken van wie je de rug krijgt. Maar het is niet alles, pak je kans, live life, ga door. Real, niks blijven als een real, like gang. It was switching on my road. With my niggas on the road.
niggas on road. En mijn ogen op de loop. Mijn ogen op de loop. Met mijn niggas on road. Met mijn niggas on road. Ja, met mijn niggas on the road. Niggas on the road. Yeah. On my way to the show. Ik moet switchen op mijn flows. Met mijn niggas on the road. Met mijn niggas on the road. En mijn ogen op de loop. Met mijn niggas on road. Met mijn niggas on road. Ja, met mijn niggas on the road. Giveski, ijstel, chip, chip. Facts be, Giveski, ik praat die facts be. De meeste mensen gunnen echt niets. Ze willen jou alleen maar slecht zien. Ik ben een young boy, geen 16. Ze willen mij niet in die rap zien. Ijskoud, maar ik breng heat. Bid tot God voor die love and peace. For my family, ik gooi wat liefde van mijn enemies. Want mijn God ben ik sterker be. The devil's strong, what you telling me? Ja, Giant, ik bid direct. Ja, ik flex en finesse like that. Ja, ik flex en finesse met mijn bros. En we zijn on my way to the show. I'm switching on my flows. With my niggas on the road. And my niggas on the low. With my niggas on the road. With my niggas on the road. Yeah, with my niggas on the road. Niggas on the road. On my way to the show. People switching on my flows. With my niggas on the road. And my niggas on the low. With my niggas on the road. With my niggas on the road. Yeah, with my niggas on the road. Squad. Dank Louis en Cornuit. We horen jullie zo meteen nog een keer. We gaan even naar het volgende fragment. Want je hadden jou gevraagd om een paar suggesties te geven voor filmpjes. Dat is wel even te sprake gekomen. Zwarte Piet discussie. Ja, we dachten dat we af waren, jongens. Maar het is Sinterklaas geweest. Maar we gaan zo horen waarom. Maar we kijken eerst even. Jean-Marc, wij hier in Friesland met z'n allen in de zaal. Al 2 jaar nu al bijna. Zwarte Piet, Zwarte Piet, Zwarte Piet. Waarom wil je het nou toch nog laten zien? Ik denk dat je dat beter kan rijmen. Zwarte Piet, Zwarte Piet. Waarom verdwijn je niet? Nou, er is iets, dit was wel in de voorbereiding ten tijde van Zwarte Piet. En ik voelde nu wel, als je dit zo ziet, dat het alweer een beetje achterhaald is. Dat je denkt van, hoe zal het volgend jaar dan weer gaan? Ik vind het ongelooflijk interessant, omdat het namelijk een soort... net zoals met 1650 zit er een soort scharnierpunt. En daarin gaan mensen dus op een of andere manier zich manifesteren. En juist hier, waarin tegenstellingen tegenover elkaar komen staan, kun je zien dat we bezig zijn om te ontwikkelen. Om als maatschappij ook te kijken van wat zijn nou de nieuwe waarden, hoe we tegen onze eigen geschiedenis aan kunnen kijken. En hoe we uiteindelijk tegenover onszelf aan kunnen kijken. Want weet je, we hebben het over identiteit hierbij, maar de geschiedenis is daar een onderdeel van. En wat ik heel raar vind, is dat dus wij... je hebt een soort wetenschappelijke term, heb je de term affiliatie. Dan neem je dus dingen uit de geschiedenis tot je, en dan doe je net alsof het altijd bij jou gehoord heeft. Nou ja, Zwarte Piet is zo'n element. Weet je? Zwarte Piet is pas in de 19e eeuw als zo'n figuur bij Sinterklaasfeest gevoegd. En we doen nu net alsof het nooit meer kan veranderen. Of sommige mensen doen dat. En tegelijkertijd zie je wel dat er mensen zijn. Two more knickers on the road. Je zag daar die jongens staan. Heel vreedzaam met zo'n briefje van wij willen het niet. En die zijn dus blijkbaar wel heel erg gekwetst erom. En ik denk dan dat je als samenleving moet nadenken van... zijn we wel op de goede weg? Moeten we hier iets mee doen? En ik doe dat als cartoonist natuurlijk altijd. Ik ben altijd gevoelig voor dit soort onderwerpen. Want daarmee, dat is spannend. Datgene waar we allemaal over eens zijn, dat is niet zo spannend. Dat hebben we al. En ik weet ook niet wat nou de goede kant is of zo. Want die manier, daar gaat het mij helemaal niet om. Het gaat mij veel meer om dat we moeten zien dat er een ontwikkeling bezig is. En dat we daar eigenlijk niet onderuit kunnen. Want als we dan toch weer even over Walt Disney hebben... Zwarte Piet in die vorm, zoals die jongetjes die middelvinger opsteken op die rug van die meneer. Die Zwarte Pieten hebben het al lang verloren. Want de commercie heeft al lang besloten
dat we die Zwarte Pieten niet meer in de winkel willen hebben. Want dan verkopen we gewoon veel minder weet ik veel, speculatie of andere dingen. En dat zijn dus als de commercie al heeft bedacht van nou, dat willen we niet. En dan heb je natuurlijk wel ook hier mensen die vasthouden aan allerlei tradities. Maar je moet denk ik toch bij jezelf afvragen in hoeverre die tradities nog, wat voor waarde die hebben. Nou, wil ik even gaan scheiden, want je zei hier 2 dingen. Ik vind het heel interessant als cartoonist, maar je bekijkt ook bijna een soort historicus. Laten we daar eens mee beginnen. Als je dan even die afstand neemt op actualiteit met jouw achtergrond als historicus, je kennis van die tijd, de 1650, dat was ook een scharnierpunt. Kan je dan een soort van voorspellen wat er nog moet gebeuren voor zoiets verandert? Of gaat er een soort plotselings gebeuren waardoor het in één keer verandert? Ik bedoel, Sinterklaas, er wordt ik noem maar iets, er wordt opeens een aanslag gepleegd op anti-Zwarte Pieters of zo. Hoe zie je dat? Nou, kijk, Sinterklaas is al inmiddels veranderd. We hebben in Amerika heet het Santa Claus, weet je, maar niet Sinterklaas. Het is al, dus het evolueert al constant. Toevallig heb ik, mijn oude leraar Nederlands van de middelbare school is de voorzitter van de Sinterklaasvereniging. En die kan er heel veel over vertellen over die hele geschiedenis. Maar ik denk dan toch altijd weer van maar het gaat uiteindelijk toch om wat wij nu ergens van vinden. En als wij zien dat er een deel van onze maatschappij werkelijk gekwetst is, dan maakt het op zich niet zoveel uit wat dan onze geschiedenis is. Want het hoort er wel bij. We moeten het niet van bovenaf afschaffen, maar het is aan het verdwijnen gewoon. Maar weet je een voorbeeld van wat iets eerder traditie was in Nederland in de tijd wat is ook onder veel protest, maar uiteindelijk is veranderd? Ja, de slavenhandel. Dat is wel op een of andere manier is het verdwenen tegenwoordig. Oké, er zijn al tot Zwarte Piet gemaakt en nog, maar weet je wat? We hebben de dingen verdwijnen. Er zijn heel veel dingen verdwenen. De manier waarop men in de 17e eeuw met elkaar omging, bijvoorbeeld. Als je jong was, dan tot je ongeveer 12 of zo, dan moest je naast je tafel staan. Als je familie aan het eten was, je vader, dan stond jij als jongeling ernaast. Nou, dat doen we volgens mij niet meer tegenwoordig. Dus al die dingen sommige mensen doen het dus blijkbaar wel hier, maar dingen evalueren. En die evalueren omdat we op een andere manier bijvoorbeeld naar onze eigen kinderen gaan kijken. En er zijn ontzettend veel voorbeelden. Er zijn natuurlijk ontzettend veel momenten waarin wij... Ja, kijk, het enige wat ik ernaar aan vind is dat er altijd mensen zijn die tradities gebruiken voor hele andere doeleinden. Weet je wel, dan wordt dan de akte van verlatingen, waar we het in het begin een beetje over hadden, wordt met die Willem van Oranje, wordt dan gebruikt alsof dat was het moment dat Nederland echt, of met de VOC. De VOC, Nederland was op het top van kunnen en handelsnatie en zo. En dan vergeten we eigenlijk alle negatieve dingen die bij die VOC ook horen. Weet je? De slavenhandel of de manier waarop mensen failliet gingen of de mensen op zee, arme mensen er echt niet rijker van werden. En ik vind het veel prettiger als we al die dingen gewoon naast elkaar laten zien. En dat we ook in musea of in dingen ook laten zien van we hebben slavenhandel gehad. En je kunt best zeggen dat een heel groot deel van Nederland, waar we nu leven, gebouwd is op een hele onprettige geschiedenis. En dat is mooi om te laten zien. Wat kan je daar met Fokker en Sukker mee? Want Fokker en Sukker wordt voornamelijk gepubliceerd natuurlijk in NRC. Het lijkt me niet dat blokkeerviezen veel de NRC lezen. Dat weet je niet hoor. Nee, maar ik ga even vanuit dat het misschien niet zo is. Nou ja, kijk, NRC is natuurlijk wel... Ik denk, NRC doet allemaal onderzoeken en die zijn AB1. Dat wil zeggen hoogopgeleid en minstens veel geld. En dat is voor reclamedoeleinden heel interessant en zo. Dus je kunt wel vanuit van zo... Je voelt je aan dat die jongens toch snelweg niet tot de AB1 doelgroep behoren. En dat betekent dus ook wel... Maar je kunt wel... je had net zo'n grap over die elite. Je kunt dus wel mensen beïnvloeden. Ik maak al jaren, cartoons over vuurwerk. Ik haat, al sinds dat ik klein ben, haat ik vuurwerk. Ik zie er geen enkele positief iets van. En ik vind het zelf ook eng gewoon. Op een of andere manier begint dat nu toch een beetje te keren. Dus ik denk, blijkbaar hebben cartoonisten toch invloed. Dat komt door Fokker en Sukker. Ja, je weet het niet. Ja, is dan misschien ook, denk je wel eens van, weet je wat ik hier met deze cartoon zeg, ik bereik dan niet die bepaalde groep waar het over gaat, maar iedereen die topambtenaar is, beleidsmaker, in de Tweede Kamer zit, leest ook elke dag even Fokker en Sukker. Nou, we zijn op een gegeven moment ook eens uitgeroepen als influencers van het jaar of zo, dat soort dingen. Dat is allemaal onzin natuurlijk, maar en dat zonder Instagram-account.
Ja, zonder Instagram-account. Maar nee, het is... daar doen we het niet voor, maar het is wel een soort gevolg van het feit dat bijvoorbeeld die 5 jaar bij De Wereld Draait Door, daar keken 1 miljoen of 1,5 miljoen mensen naar. En ik vind dat wel ook een taak van de cartoonist. En ik vind het zelf ook wel leuk ook. Maar het is niet zo dat ik dan denk, wij gaan propaganda voeren. Dat doen we tegelijkertijd weer niet. Je had vroeger, je kent wel dat tekentje van Opland met we schoppen de kernraketten eruit. Nou, we zijn natuurlijk ongelooflijk vaak gevraagd voor dat soort dingen. Dat we Fok en Sukker dan ergens op laten draven om voor een goed doel. En dat doen we juist weer niet. Dan denk ik, nee, we moeten er wel tegen kunnen schoppen als we dat willen. En bovendien, we zijn met z'n drieën, hè? John, Bastiaan en ik. En we denken alle 3 anders over alle zaken. En over Zwarte Piet? Daar denken we inmiddels ongeveer hetzelfde over. Ja, ik heb wel het gevoel dat Bastiaan inmiddels ook wel een beetje bijgedraaid is. Er wordt heel hard gegniffeld daar. Waarom jouw vrouw doet dat? Waarom gniffelt hij zo hard? Bastiaan is gewoon van oudsher een veel conservatiever en traditioneler ingesteld iemand. En John is dus de rijdende rechter. Dus hij zit altijd in het midden en zit toch altijd wel te mediaten van nou, Zwarte Piet heeft goede kanten en slechte kanten. En dan zegt hij, en zo zit het. Ja. Ik weet niet, dat weet ik niet hoor. Maar wij kunnen... En jij? Nee, ik ben heel genuanceerd. En, ik ben iedere dag weer anders eigenlijk. En ik weet het niet. Nee, maar om het te zeggen, we hebben iemand die conservatief, iemand midden zit, dacht ik, ben jij dan de linkervleugel of zo? Ja, ik ben de linkervleugel. Maar niet extreem links of zo, weet je wel. Want ik krijg wel het meeste geld. En dat noemen ze geloof ik... ik ben de tekenaar en een van de 3 auteurs en de uitgever. Dus weet je wel, dat is gewoon... Je bedoelt de links lullen, rechts vullen. Dat wordt dan gezegd. Dat zeggen zij ook de hele tijd. Ja, links lullen, rechts vullen. Dan zeg ik, ja, nou en? Ja, inderdaad. Je werkt er hard voor. We gaan weer even naar onze dichter. Ja, en onze dichteres die heeft eerst nog even een vraag aan Jean-Marc. Ah, mooi. Ja, want ik zat zo de hele tijd te denken. Een van mijn favoriete uitspraken van dichters is van Herman Gorter. Die zei, humor is ernst tot in het absurde doorgetrokken. En mijn vraag is dus, ben je het daarmee eens? Vind je dat aan elke goede grap iets ernstigs aan de basis moet liggen? Ja. Ik ook. Ja, zo. Wij maken natuurlijk ook grappen, ook in opdracht en zo. En als het onderwerp al lollig is, dan is het bijna niet leuk om daar nog een grap over te maken. En dat gebeurt ook voor het nieuws. Als het nieuws al echt heel erg leuk is, dan maken wij er meestal geen grap over. Want dan is het al iets wat overal circuleert op social media. En dan maken wij liever een gedicht. Ja, het moet eigenlijk wrijven om komisch te kunnen zijn, dacht ik. Ja. Okay. Maar Herman Gorter was toch zelf niet dus van een nieuwe lente, nieuw geluid. Heel erg, ja, klopt. Mij daar is het bekendste van. Maar ik las dat ooit eens en ik vond het zo'n mooie uitspraak. Ik dacht daaraan net. Maar hij was toch zelf niet zo humoristisch? Volgens mij heeft hij ook wel heel lichte gedichten geschreven. Zoals zie je, ik hou van je, ik vind je zo lief en zo licht. Dat is ook van hem. En dat meende hij dan niet? Dat was gewoon een grapje. Oké. Ja, Lilian, jij gaat ook een bundel uitbrengen, begreep ik. Ja, 4 februari verschijnt mijn debuutbundel. Dat heet... Ik zag een man met een bos bloemen naar de Nieuwstad gaan. De Nieuwstad is de Rosse buurt in Groningen. En ik zag echt een keer een man met een bos bloemen naar de Rosse buurt gaan. Dat vond ik zo'n mooi beeld. Daar heb ik gelijk een hele bundel over gemaakt. Kopen, mensen. Lilian, we gaan naar je luisteren. Ja, ik heb een gedicht over biologieles meegenomen. Specimen. Toen we allemaal 12 jaar waren, kregen we seksuele voorlichting van meneer Prummel in lokaal 12b. Hij vertelde ons over bijen en bloemen, over wat vrouwen en mannen doen wanneer ze naakt zijn en verliefd. Aan de wanden hingen planken. Op de planken stonden potten. 1 van de potten bevatte een mensenfoetus op sterk water. Het lichaampje was transparant wit. Er was geen navel te onderscheiden. Aan de pot hing een kaartje met daarop specimen. En ik vroeg me af of er hier ook sprake van liefde was geweest. Dankjewel. Dankjewel. Lilian, de stadsdichter van Groningen. De nieuwe stad is hier heel iets anders. Dat is gewoon een winkelstraat. Maar dan kun je ook een man met een bos bloemen naartoe zien lopen. Absoluut. Meerdere zelfs. Ja.
we zijn toen het laatste blokje. Je hebt een filmpje gevraagd van Lucky TV. Daar gaan we even naar kijken. Dus ja, weet je, het is gewoon een raar idee, zeg maar als het ware. U heeft aangekondigd koning Willem-Alexander te worden. Waarom is het Willem-Alexander geworden en niet Willem IV? Het belangrijkste is dat je authentiek blijft. Dat je zelf bent. Ja, ik ben geen nummer. Willem IV, dat is toch geen naam? Rick 3. Dat slaat toch ook nergens op? Toch? Ja. En, nee, maar het is allemaal maar gekkigheid. Het is toch gekkigheid? Ik ben toch gewoon Willem? Noem me gewoon bij mijn eigen naam. Ik ben geen Turk. Hij is gek! Hey, dit is een grapje hoor. Helemaal gekkigheid. Ja. Zit je nou naar me te loeren? Maar niet uit. Hey, dit is een grapje hoor. Ja. Ga dit zo nog wel doen. Juist, de Oranjes. Dit boek, was het nou aan Amalia opgedragen? Of was het een ander boek? Of? Nee, dit boek. Dit is, ja. Ik heb... ik heb in de klas gezeten bij Willem IV. En dat was op Waars Lyceum. En mijn zoon, toen ik hier bezig mee was, die zei van... Ja, maar dan... Johan de Witt is echt een ontzettende republikein. En ooit toen Fokke Sukke begon... En toen... Zal ik het even uitpakken dan... Ja, dat is misschien wel handiger. Maar dan mag ik dan eventjes dat anekdote vertellen over hoe wij begonnen. En voor het eerst in 1997 een boekje uitgaven, De Harmonie. Gaf Fokke Sukke Hebben Altijd Wat uit. En toen belde de redactie van Sonja Barend. En dan mochten we in het programma komen. En ik dacht, nou, dat heeft die uitgeverij wel heel snel gedaan. Maar dat was omdat Willem-Alexander 30 werd. En allerlei oud-klasgenoten dan bij Sonja konden zitten. En ik dacht, nou, misschien wel een goed moment om een boekje... Dus ik had... heel groot Fokke en Sukke op mijn t-shirt gedrukt. Maar daar heeft Sonja Barend niks over gevraagd. Dat ging alleen maar over Willem-Alexander. En mijn zoon zei toen ik hiermee bezig was... Ja, maar daardoor weten mensen dat je bij elkaar in de klas hebt gezeten. En is het dan niet zo dat jij dan heel erg wordt gezien als een republikein? En ik heb ontzettend veel ontzag voor die Oranjes en hoe ze dat allemaal gedaan hebben. En ook wel voor Willem-Alexander. Ik bedoel, hij trekt het hier in het absurde. Maar... Dit is zeg maar hoe jij hem kent. Nou, hij is wel... Ja, het is wel een bijzondere jongen. Maar ik begreep dat ze tot irritatie van koningin Beatrix destijds nog thuis onderling wel plat Haag spraken. Ja, ze hebben ook wel iets Haags. Of mag je daar niks over zeggen en word je dan gearresteerd zodra je hier naar buiten stapt? Ja, nee, want hij heeft geen leger. Dus hij kan niet zoveel. Hij kan alleen maar zeggen dan... Ja, de maker van Lucky TV, Sander van der Pavert... Ja, die vind ik toch wel een beetje een lul. Maar dan, dat doet hij niet. Ja. Hij zegt, ja, dat vind ik leuk. Want hij kan natuurlijk niet zoveel reageren hierop. En toen dacht ik, oh ja, maar in die middeleeuwen en 17e eeuw... werden heel veel dit soort boeken opgedragen aan de vorst... in de hoop dat ze maar wat konden bijdragen qua geld aan de schrijver en zo. Toen dacht ik, oh, dat doe ik dan ook aan mijn oude klasgenootje. Maar dan denk ik, dat doe ik dan aan zijn oudste dochter, Amalia... omdat Amalia van Solms ook een rol in het boek speelt. Dat is is de vrouw van Frederik Hendrik, stadhoudersvrouw. En ik beschrijf in het voorwoord, dat schrijf ik ook aan haar, Koninklijke Hoogheid, begin jaren 80, toen ik zo ongeveer de leeftijd had die u nu hebt, waren uw vader en ik klasgenoten op een middelbare school in Baarn. Een unieke ervaring. Voor ons beiden, vermoed ik, waar ik met groot plezier op terugkijk. En dan beschrijf ik dat ik nog kan herinneren dat hij, Alexander, werd opgehaald door een chauffeur en dan heel snel naar Drakenstein moest om zijn huiswerk te gaan maken. En dat hij eigenlijk een soort, zijn eigen wereld leefde. Maar ik was best wel jaloers, want hij mocht wel in dat Koninklijke Huisarchief, wat voor ons bijna ontoegankelijk is. En dan kun je al die geheimen van de Oranjes lezen. En ik heb dat gedaan natuurlijk. In mijn boek heb ik de geheimen van de Oranjes ook een beetje verzonnen en erbij gehaald. Omdat ze gewoon maar er niet meer zijn. Sommigen zijn vernietigd. En toen dacht ik, nou, als ik nou dat aan haar opdraag, dan noemt hij haar misschien nog, of noemt hij mijn boek wel nog bij Lucky TV of zo. Maar heb je überhaupt een reactie gehad erop? Of? Ik weet niet of ik dat mag zeggen eigenlijk. Nou, dus wat was de reactie? Ja. Wat was de reactie? Je hebt het nu verklapt. Het was wel, want ik dacht eigenlijk, ik heb het naar Alexander gestuurd, want je gaat niet een 14-jarig meisje zomaar een boek sturen, een literair boek. Dat doe je niet. Dus ik heb het naar Alexander gestuurd en die zei, toen kreeg ik een brief terug, ja, ik heb je boek gekregen en ik heb het aan Amalia gegeven. En ja, wat betreft die gouden kooi, die met naar Drakenstein gebracht wordt,
dat herkende ik allemaal niet zo. Maar ik heb mijn memoires straks gedeponeerd in het Koninklijk Huisarchief. En ooit zal er een schrijver zijn die het echte verhaal zal vertellen. Juist. En wat ik dan zo leuk vond, is het is een leuk grapje. Dus en het was met handgeschept papier en met de hand geschreven. En dan denk ik, dan heeft dus de koning hij krijgt natuurlijk ontzettend veel dingen. Hij heeft even zitten denken, hoe ga ik nou die oude klasgenoot, tekenaar van Fokker en Sukken, moet ik ook een grapje maken? En denk ik, dan heeft hij daar zitten. En dan vraagt hij dan aan Maxima, wat moet ik nou precies doen? Ja, nou doe maar iets. Dat lijkt mij leuk. Ja. Spaar je de oranjes bij Fokker en Sukken of helemaal niet? Ik spaar de oranje. Zoals je... ik dacht... Spaar je ze van voetbalplaatjes, spaar je strips. Nou ja, dat zou kunnen. Maar, we hebben een tijd lang de oranjes niet gespaard. En hadden we vooral over Bernhard hebben we echt wel veel grappen gemaakt. Ook over Beatrix. En op een gegeven moment, toen Klaus overleed, werd de Prins Klausprijs dat jaar uitgereikt aan een Zuid-Afrikaanse cartoonist. Dus die krijgt dan €100.000. Omdat hij in een tijd leeft waarin hij gewoon heel veel cartoons kon maken over wat er in Zuid-Afrika allemaal mis was. Ja, makkelijk. Maar goed, en die Shapiro heette die. Nee, een hele leuke vent. Maar toen hadden ze alle cartoonisten uitgenodigd. Echt allemaal. Dus Peter van Straten, die toen nog leefde, en Jos Collignon en allemaal. En iedereen stond zo netjes jasje, tasje. En toen werden gevraagd, en de hele koninklijke familie was er, want Prins Klaus net dat jaar was overleden. Het werd gevraagd om even te komen recipiëren. Ik was een hofdame, willen jullie ook even... En ik zag een handje geven. Een handje geven. En dan stak ik voor, we hadden dus allemaal rotgrappen gemaakt over Bernhard. En dan gaat Beatrix, toen nog koningin, zeggen... van Fokker Sukken, van enig. En ik wilde haar dat gênante moment besparen. En we gingen dus niet recipiëren. Toen op een gegeven moment zag ik Alexander helemaal daar komt hij hoor. Mijn oude klasgenootje. Ja, toen zei hij ook, gelukkig stonden John en Bastiaan erbij. En nu, laatste tijd, zei Bastiaan, volgens mij is het verhaal toch iets anders geworden dan het dit echt was. Maar hij riep in ieder geval, klasgenootje. En het sloeg me zo, ik dacht, we krijgen bier. Maar een van de dingen was dat hij vroeg van, maar waarom ging je niet eventjes langs? Kwam er niet even langs? En toen vertelde ik, het is toch een beetje gênant als cartoonist. En toen zei hij, in mijn herinnering, maar dat is vrijheid van meningsuiting. En jullie mogen natuurlijk ook best grappen maken over ons. Dat is een rol. Weet je, dus de hofnar tegenover de koning. En straks onthoofd ik je wel als ik echt macht heb. Dat zei hij helemaal niet. Dat zei hij niet. Maar hij had wel zo'n best wel oké verhaal. En toen heb ik de volgende dag... wij zaten ook in het genootschap De Republikein. En toen heb ik opgebeld dat we niet meer elke maand een cartoon maakten voor De Republikein. Want de echte Republikein is natuurlijk Willem-Alexander. Dat is iemand die gewoon... de boel bij elkaar houdt. En met jouw kijk op de geschiedenis, zijn we beter af als republiek of als koninkrijk? Nou, ik denk dat wij, Nederland, beter af zijn als het koninkrijk dat we nu zijn. Maar dan hebben we gewoon de mazzel dat er iemand als Willem-Alexander op die plek zit. Want stel nou je voor dat er een populist op die plek zou zitten die heel goed was in het hitsen en mennen van het volk. En dat je dan opeens Trump. Een soort... Trump. En dat staat toch, vind ik toch naar. Weet je, dan denk ik, want die heeft dan toch... Men heeft toch op die plek wel een bepaalde soort macht. En nu hebben we iemand die vanaf het begin af aan gedrild is als koning om dat te worden. Maar Trump, een Trump-achtige figuur, is dat geworden om heel veel andere redenen. En die gaan dan opeens, weet je wel, een Trump Tower hier in Leeuwarden neerzetten om daar geld aan te verdienen. En dat lijkt me heel naar. Maar in principe is het natuurlijk sowieso raar dat wij mensen op die plek neerzetten in de maatschappij. Want het is echt wel naar, ook voor Willem-Alexander, dat hij nooit een normale jongen heeft kunnen worden. Dat hij dus moest kiezen over hoe zijn naam uiteindelijk zou zijn op de postzegel. Ja, dat eigenlijk hoort dat niet. Je hoort niet in zo'n positie geplaatst te worden. En dat vind ik dan maar. Dus, nee, hoe zeg je het? Zo zit het, zegt John altijd. Juist. Zijn er nog mensen in de zaal die een vraag willen stellen? Het kan nu, jongens. Dan is het handje omhoog. Ja, Marianne, komt even bij je met een microfoon. Hou deze zelf maar, want ze is onderweg. Hoe belangrijk is het illustratieve aspect van de Fokker en Sukken verhalen? Zijn die ondergeschikt aan het verhaaltje? Of hoe is die verhouding? Nou, er was laatst iemand op Twitter die reageerde door... die zei grappen. Die zei, die tekeningetjes zijn helemaal niet zo belangrijk. En die had van de grappen alleen maar de teksten overgehouden. En het gek is, het werkt toch niet. En er is iets
er is echt iets bijzonders wat mensen niet goed snappen. Omdat je wordt een beetje in de luren gelegd door het eenvoudige van die Fokka Sukka tekeningetjes. Maar wat het is dat namelijk de gezichtjes die verbeelden emoties. En de emoties zijn in menselijke communicatie heel erg belangrijk. Dat is ook de reden waarom we in die WhatsApp-berichten die emojis eraan plakken. Omdat het zo niet kunnen. En die emoties, ik kan met een simpele rondje en wat stipjes en een mondje kan ik Fokka Sukka treurig, boos, jaloers, weet ik wat laten kijken. En heb ik wel eens gedacht dat het mij beperkt? Wacht even, nog één keer opnieuw. Ja? Beperkt het jou? Heb je wel eens gedacht van, beperkt het mij, deze figuren? Nou ja, het beperkt, beperkt wel een beetje. Omdat ik namelijk, kijk, Fokka Sukka is maar één van de dingen die ik teken. Ik ben ook van huis uit striptekenaar. Ik heb ook wel, ik heb op de kunstacademie gezeten. Ik kan heel veel andere dingen tekenen. En ik heb nu ook besloten in dat nieuwe boekje van Johan de Wit om daar zelf ook wat heel andere soorten tekeningen aan toe te voegen. Maar ja, het beperkt in de tekening. Nou, bijvoorbeeld nu zie je een grap staan. Dit is een hergebruikte cartoon. Weet je wel, we hebben hem een keer voor iets anders gebruikt en ik heb alleen maar de gezichtjes een beetje aangepast. Dat is een cartoon van een jaar of 2, 3 geleden. Dit is de grap die vandaag in de krant stond. Maar de tekening is eigenlijk, want ja, dan moet ik weer zo'n computerschermpje tekenen en weer zo'n bureau. En er was op een gegeven moment ook bij De Wereld Draait Door, zitten ze weer op de bank tv te kijken. Weet je, dat is best wel leuk om weer eens wat nieuws te doen. En de tekening beperkt niet, maar als de tekening beperkt is, dan is het soms wel voor mij aantrekkelijk om eens wat anders te doen. Maar ja, als je wel zo'n Fokka Sukka ziet waarbij ik heel erg heb uitgepakt, dan kun je er donder op zeggen dat de grap niet zo goed is. Want dan ga ik dat compenseren door heel veel arceringen en schaduw erbij en kleur. Nog een andere vraag in de zaal. Kijk, er staan er 2 wel. Eerst even hier vooraan. Hier vooraan. Hier vooraan? Ja, en dan die meneer daarachter. Wie ben je? Dat vind ik wel leuk te horen. Wat is je naam? Mijn naam is Therese en ik ben heel benieuwd. Je vertelde net over je historie en dat je het leuk vindt om in die oude brieven eigenlijk de mensen te horen praten. Dan heb je het over iets wat 300 jaar geleden is gezegd. Nou zijn we 300 jaar verder en dan gaan mensen de Fokka Sukka zien. En dat zijn dan de gedachten van Jean-Marc van Tol. Wat gaan zij over jou denken over 300 jaar? Ja, goede vraag. Dat laat ik over aan die mensen van 300 jaar. Nee, ja, dat weet je niet. Want dat is leuk. Ik heb wel soms het idee gehad van we zouden een soort museum moeten hebben. En dat je dan uiteindelijk zelf kunt bepalen wat andere mensen moeten denken van wat je nu maakt. Maar dat hoeft natuurlijk niet. Mensen mogen over 300 jaar zelf. Dan zeggen ze, weet je nog, dat begin van die gele hesjes. En dat er daarna nog 300 jaar de gele hesjes versus de blokkeervriezen, de hoekse en de kabeljauwse twisten hebben gehad. Weet je, en dat je daar dan, ja, we weten het niet. En ik laat het vooral ook aan mensen over. Ook nu, hè, we krijgen best wel vaak commentaar van mensen op een grap, die het dan ergens niet mee eens zijn. En heel vaak is het ook een soort interpretatie van hun eigen ongenoegen. En dat ze dan zeggen, ja, maar ik heb echt een keertje ruzie gehad met een blokkeervries en daar mag je geen grap over maken. En dan denk ik, ja, dat laat ik mensen ook toe. Want ik vind ook dat je nu ook in grappen zelf mag zien wat je wil. Uiteindelijk gaat het er alleen maar om dat wij het nu met z'n drieën leuk vinden. En wat er verder mee gebeurt, who cares? Een vraag daar. Ja, hoi, Niels Dam. Heb je wel eens bedreigingen gekregen? Een antraxbrief zoals de redactie van de New York Times wel eens heeft ontvangen? Of iets dergelijks? Nou, niet echt bedreigingen of zo. Maar wel bijvoorbeeld toen de moord op Charlie Hebdo was. Toen kreeg ik opeens van iemand, een onbekende lezer, een bos bloemen aan de deur bezorgd. En dat was waarschijnlijk als een soort eerbetoon of zo. Maar dat gaf me wel een erg onprettig gevoel. Ik dacht van ja, weet je wel, het hoeft niet altijd. Misschien zit er wat in die bloemen, dat kan ook, weet je wel. Maar ik vind eigenlijk, weet je, laat mensen nou los van dit soort maatschappelijke ontwikkelingen of wat er ook allemaal gebeurt. Ik ben niet Charlie Hebdo, ik ben wel cartoonist. En weet je, tegenwoordig, als je op social media zit, krijg je sowieso wel eens bedreigingen. Maar er staan spelfouten in en die slaan me nergens op. En dat is ook niet echt zo bedoeld. Dat zijn uitingen van mensen onvrede en dat begrijp ik ook wel, dat kan best.
Maar nee, eigenlijk gelukkig niet. En, nee, ik ben ook nooit... Ik voel me eigenlijk... Wij hebben bijvoorbeeld bij NRC Handelsblad... worden we ontzettend vrijgelaten. Er is ook nooit dat er een redacteur komt die zegt van... Ja, dit mag echt niet. Dus ja, en het gave van Nederland is wel dat die paar bedreigingen per jaar die bij mensen... wat er is. Kijk, bijvoorbeeld de bedreiging nu is met journalisten van misdaad. Dat is een heel ander métier, weet je, een heel ander ding. Maar cartoonisten worden helemaal niet serieus genomen. Dus, Daar nog een vraag van Azing Waldhaus. Ja, hoe is het met de waardering voor strips en cartoons in Nederland eigenlijk? Je zegt zelf al een beetje van, ja, het is gewoon een cartoon en morgen weer, we zijn maar cartoonisten. Het stripmuseum in Groningen is al gesloten, geloof ik. Nou, ja, het is verplaatst, geloof ik. Verplaatst, ja. Maar ik heb een keer Guido van Driel geïnterviewd. Die striptekenaar. Precies. En die vond het eigenlijk allemaal maar niks in Nederland. Er is helemaal geen waardering voor. Je hebt zo'n stripschapsprijs, maar die nemen het ook allemaal niet zo serieus. Is het een beetje een wegwerpartikel of is het echt iets? Om het maar even plat te zeggen. Ja, het ingewikkelde is natuurlijk hoe meet je waardering. Als je het aan Guido van Driel, die een hele goede striptekenaar is, die ook een filmer is en zijn geld dat hij voor een prijs heeft gewonnen, heeft besteed aan het kopen van een camera om weg te gaan van de strips, om dat maar te verfilmen. Dat voor film is meestal meer waardering dan voor een stripverhaal. Ik denk, je kunt het niet meten, maar je kunt het bijvoorbeeld meten aan de verkoopaantallen. Nou, die zijn in Nederland kleiner dan 1% van de totale boekendingen. Dus 0,7% of zo. In ieder geval, dat was een paar jaar geleden. En ik heb niet het idee dat het nou ontzettend veel meer geworden is, behalve dan... Er is bijvoorbeeld een Nederlandse tekenaar die net ook al genoemd werd, Peter van Dongen, die Adriaan van Dis heeft verstript. Die heeft nu ook de nieuwe Blake & Mortimer, of wij stripkenners zeggen Blake & Mortimer of zo, verstript. En daar worden dan in Frankrijk 800.000 van gedrukt. En dan komen er hier in Nederland ook nog wel misschien wel 50.000, 60.000. En dan gaat opeens die aantal wel weer heel erg omhoog. Maar als je kijkt naar bijvoorbeeld de manier... Er is geen enkele krant of tijdschrift dat een serieuze bespreking heeft van strips. Voor interviewers, voor strips. Het is, nou, toevallig heb jij door Guido geïnterviewd, maar het is best laag. Je kunt nog beter dichter zijn dan striptekenaar. Nou, dat zegt wat. Dat zegt echt wat. Is er nog een vraag? Dat is dan de allerlaatste. Yes. Die is hier, van de dichter. Hoi. Nou, in reactie daarop eigenlijk, want ik had het daar dus net over. Ik heb toch het idee, misschien in boekhandels of bij recensies, dat nog niet helemaal gebeurt. Maar als ik het heb over gewoon mijn ervaring in de boekhandel, ik werk er nu 3 jaar. En zelfs in die 3 jaar wordt al meer gevraagd naar stripboeken dan in het begin toen ik er net werkte. Dus ik heb wel het idee dat het misschien langzaam gaat, maar dat die beweging wel is. Ja, het is ook wel, ik ben iets te negatief, omdat ik zelf heel erg betrokken ben geweest bij... 10 jaar geleden, we hebben Hanko Kolk en ik hebben een initiatief gestart om geld te krijgen van toen nog minister Plasterk om dat allemaal te stimuleren. En een van de dingen was dat ik vond, in Nederland vroeger had je de Eppo en de Pep en de Source en dan had je bij elkaar 500.000 lezers. Donald Duck had op dat moment ook nog 400.000 lezers. Die mensen worden allemaal iets ouder. Dus in feite is die goede dingen die gemaakt worden in de boekwinkels liggen, hebben een probleem met het vinden van het publiek. Die mensen, die 50ers, die kunnen strips lezen en die zijn best wel geïnteresseerd. En een deel daarvan vindt die strips ook nog wel. Maar het is steeds kleiner geworden. En als je 80 stripwinkels hebt in Nederland en een stuk of 200 winkels waar delen worden verkocht, dan heb je eigenlijk de kleine markt. En ik dacht, als we nou die distributie en het geld gebruiken om iets voor de lange termijn op te zetten, dan hebben we misschien nog wel wat meer toekomst. Uiteindelijk is het gebruikt om vooral in het buitenland dingen voor elkaar te krijgen. En dan denk ik van ja, dat vind ik een beetje zonde. Want dan verdwijnen ook de talenten steeds meer naar het buitenland. En eigen stripmakers eerst. Eigen stripmakers eerst, ja. Ja. Ik heb nog wel een vraag. Wat wordt Sok en Sukken van morgen? Oh, dat weet ik niet meer. Dat weet ik echt niet meer. Want, jawel. Weet ik niet meer. Weet je überhaupt nog waar die over ging? Ja. Hij ging over agenda. Hij ging over de rechter heeft bepaald dat agenda dat de Nederlandse staat de klimaatbelofte na moet komen. En uiteindelijk blijkt nu, dat is NRC-nieuws, dat er helemaal niks mee gebeurd is. Er is gewoon
Het hele kabinet heeft niks gedaan. En wat zeggen Fokke en Sukke daarover? En die zeggen dan, ja, maar we hadden ook veel te druk met de Zwarte Piet discussie en de boerkaverbod. Ja, jezus, moeten we het ook nog met klimaat bezig gaan houden? Okay. Dat is de grap van morgen. U weet hem nu al en de mensen thuis ook. Hartstikke goed. Sjamak, van harte bedankt. Geweldig leuk. Bedankt voor jouw Staat van Nederland en jouw kijk op de historie die je blanden met nu. De kijk op strips en het cartoons. We hebben inkijk gekeken in wie jij bent en hoe je werkt. Hartstikke mooi. Mensen thuis, bedankt voor het kijken. Het hele afgelopen jaar, dat hele oren hier. We zijn 36 keer BM West op televisie. Daar ben we hartstikke grutskop. Voelen we hartstikke mooi. En we zijn volgend jaar de werf. Van 23 januari gaan we los. Dus je bent even van u zo. Publiek, waarvan je sommige mensen zitten die het vaker West binnen. Ek hartelijk bedankt. Applaus voor jezelf. Tot volgend jaar. Bedankt. En blijf maar klappen, want we gaan voor de laatste keer naar Louis Pedro. Applaus. Moet jullie allemaal zijn. Doe je best op school. Let's get it. Vast in de flex. Flex is zeg maar dansen, bewegen, alles wat daarbij hoort, je weet toch? Stuk in die flex, vast in die flex. In die beweging, in die move. Let's get it. Oeh. Or that. X. Pick an X. Hey, laatst tijd ben ik op laatste tijd ben ik op moes. Wat gooi ik nu op wat ik doe? Ben ik droger dan een doek? Ook verminder saus in die hoek. De laatste tijd ben ik op moes. Wat gooi ik nu op wat ik doe? Ben ik droger dan een doek? Ook verminder saus in die hoek. Stuck in the moves, stuck in the flex, stuck in the moves, stuck in the flex, stuck in the moves, stuck in the flex, stuck in the moves, yeah. Ik zit vast in die move, ik zit vast in die flex, ik zit vast in die move, ik zit vast in die flex. Pak die saus uit de kast, drip een beetje om mijn shoes. Deze week is het vast, hele swag die is goed, ik heb het geleerd, mensen de swag is er weer, kijk als je kijkt naar mijn klip, drip ook al deze keer, ik wil er mee eentje de boot bouwen, ik wil die raam die kreeft houden, ik wil geen diploma omhoog houden, ik wil mijn horloge omhoog houden. Ik ben met mijn niggas die gang, ik zeg als ik pull up dat je wegremt. Ik kan nou zien dat ik geen trendcamp wil een ossen bouwen in mijn lab. Als ik pull up met mijn niggas worden we gezien als killers in die films. Jonge niggas trillen is niet wat we willen, zijn geworden money, daarom gaan we chillen. Ik go! Ik kan niet stoppen, ga door. Jij staat niet, ik wil het voor. Enkels ze zingen in koor. Treffen in shit met een squad. Ben aan het hip met ski. Deuren gaan open door keys. LSD dat zijn er 3. Jullie gaan nog op de beat. Zet eens een pokkel repeat. En misschien vind je de key. Zet die pokkel op repeat en dan vind je de key. En dan vind je de key. Laatst tijd ben ik op moves. Wat gooi ik nu om wat ik doe? Ben ik droger dan een doel? Ook hem in mijn saus in die hoek. Laatst tijd ben ik op moves. Wat gooi je nu om wat ik doe? Ben ik droger dan een 3, 2, 1. Stuck in the moves, stuck in the flex, stuck in the moves, stuck in the flex, stuck in the moves, stuck in the flex, stuck in the moves, ja. Ik zit vast in die move, ik zit vast in die flex, ik zit vast in die move. Give us a key, er wordt gekeken als ik binnen ben en er wordt gekeken loop ik weg. Ey, ik zit vast in die flex, ey, zeg die hard, hou je bek. Ey, ik wil die shit op feet en hip, ik wil die shit op nek en wrist. Ik wil het real, ben nooit geswitcht, ik wil het real, ben nooit geswitcht. Ik ben dat je nog niet ready bent, give us kill, pull up in die ready bands. En ik maak die pickers voor die evidence, like what? Ik ben met Louis, ik ben met squad. Real talk, nee geen chit-chat. Ik moet blijven zeggen, ik moet blijven rappen, want gewoon ben ik zat, ja. Hey, zeg die mannen dat ik next ben, hey. Want dingen wordt gecheckt, man. Hey, ik ben met Louis op een track, man. Yeah, yeah, yeah. Ik zit vast in die flex, man. Hey, free ski van die flex, man. Yeah, LSD is een probleem, man. Yeah, ik zit vast in die flex. Allemaal een applausje voor jezelf! Ik ben hier gekomen met mijn allerbeste vrienden en met mijn maatje in het publiek. Shout-out naar mijn guys, shout-out naar jullie allemaal en shout-out naar mijn allerbeste vrienden, man. Let's get it.